Jo ben hier in Dokkum en heel soort mensen weet je helemaal net waar je binnen. Nee, daarom is dit lijsttrekkersdebat voor mij een mooie kans om wat bekender in Dokkum te worden. En ik hoop dat ik in de voorgaande 6 debatten er ook al enigszins in geslaagd ben. Nou ja, je bent in elk geval heel bekend in Kolmerlaan en Nieuw-Kruisland. Want daar ben je ook wethouder. Vorige verkiezingen ik heel goed dien. Er was zelfs sprutsen van het Jelle Boerema-effect. Ja, dat zul je wel aanvallen. Nou, ja, natuurlijk. Maar goed, kijk, we hebben nu 1 grote gemeente van Munnekezijl tot Halm. 3 gemeenten worden 1 gemeente. Nou, en ik denk dat ook die 3 gemeenten een hele goede kans bieden om een mooie verkiezingsuitslag te maken. Wat jekkert de VVD daar aan de lokale politiek? Nou, ik denk dat de VVD, Volkspartij Vrijheid en Democratie, we zijn denk ik een liberale partij, maar ook een partij die ondernemend is en ook een stukje eigen verantwoordelijkheid en proberen zaken mogelijk te maken. En ja, daarbij dan kijken van hoe kunnen we een aantal zaken eenvoudig mogelijk maken. Dus wat minder regels, wat eenvoudige procedures. Daar houden we heel erg van. Nou, had ik me verteld dat je bent eigenlijk militair. Ja, dat klopt. Ja, ik heb politiek verlof. Ik ben wethouder en 1 dag in de week op woensdag werk ik nog voor Defensie. Dat vind ik een hele mooie combinatie. Want ik zeg wel, een kazerne is geen gemeentehuis en gemeenteambtenaren zijn geen militairen, maar die combinatie maakt ze mooi. Want moed en vastberadenheid is eigenlijk niet voorbehouden aan een militaire organisatie. Nou ja, dat is ik wel de organisatie van de hiërarchie. En dat ik het zes, dan haast het maar te dwaan. Nou, dat is wel aardig dat je dat zo zegt, want het eerste jaar, toen ik wethouder werd, toen had ik er ook best wel wat moeite mee. Want ja, een militaire organisatie, dat werkt toch net eventjes anders. Dat is meer een beetje van, nou, voorwaarts mars. En een gemeentehuis is toch meer een overlegcultuur en een vervolgoverleg. Dat viel me best wel eens tegen. Maar goed, die goede dingen van Defensie, die probeer ik wel vast te houden. Nou, we zeggen hoe dat jong nog daar erin komt. We jerren jou dadelijk nog. Dat Jelle Boerema dus van de VVD. Ik ben benieuwd wat er nou klaar zit. Ben je er staan jonkel iets achter wat nou de volgorde is en wat er nou dus komt? Ja, ik zou hier al wat mensen knikken, maar dan mag ik nog weten wat er nou komt. Mijn lijst nummer 4, de Partij van de Arbeid. Griete Skaafstal. Nou, welkom, kom erbij. De enige vrouwelijke listloeker, dat werd alle keren weer benadrukt. Maar ja, als het net zijn wordt, dan show ik vond hem dadelijk wel. Want tussen al die maalje in je vrouw, zei dat wat? Ja, ik heb me er wel een beetje over verbaasd. Want ja, in Nederland er zit een soort kwaliteit onder de vrouwen. En er zit een soort kwaliteit op de orenlijsten van de partijen. Dus dat ik de enige vrouw ben, ja, dat loopt dan echt de aandacht naar je daar. Dus. Ja. Nou ja, ze moesten nou al hier eigenlijk over een soort van catwalk alleen nog maar om op te komen. Had ik nog even gepraktiseerd, hoe maak ik nou rennen? Of wat maak ik vooral net dwanes, hè? Nou, ik heb wel oren haken nooit dat met wie een zulke mooie reders kon. Ik denk, loop ze toch gewoon. Ja, ik zeg wel even bij dat trapje, gelukkig weer dat wat achter het schermpje, maar hoe kom ik mij die mooie rede pumpje boppen? Oefeningen, een soort oefeningen. Okay. Ja, nou ja, nog geen rare verhaal, Oedij en de Partij van de Arbeid. Ik ken er net onderuit, ik mag het even ter sprake brengen. Maar er schijnt een run te wezen op de posters, waar zo mij die gezicht op zit. Ja, klopt. Ja, is dat nou echt zo of hij hem dat zelf betocht? Nee, we hadden net zelf betocht. Een conciërge had toen een bel lutsen dat er een leerling weer maar een grote hoeveelheid posters achter in de auto. Het scheen in Utrecht te wijzen. En ja, ik had er een ludieke tweet op gezet. En ja, Lodewijk, als je die droeg, dat zei ik, maak je daar een vlogje van. Dus ik ben net verhandeld in Rotterdam of in Den Haag. Maar nee, zo gaan we dat uitzetten. Ja. En het effect wat we ermee horen hebben binnen de strit op West-Zatri. En dan kwam een grote groep jeugd die hiermee opzet nog even bij het politiebureau hier in Dokkum voorstellen. Want die zouden nog wel weg zijn om echt koffie schenken. Dan hebben we heel fijn koffie met dronken. Ja, want zij hier er even op reageert. Maar op het moment dat al die posters win dadelijk misschien wat soeren. Het zinstanders die het zeiden van, oh, dat had ze zelf betocht, publiciteit, ha. Ja, het is wel campagne voeren en ja, smaken verschillen. En ik, maar dit wie net Roy hem zelf instutsen. Nee, absoluut net. Sterker nog,
wij hebben een liets budget en we zoenen eerst een 10 sandwichborden plaatsen, want dat wie een grote hap het budget. Dus dit weer ad hoc dat we het nog dienen hebben. Ja. Ja, aan de andere kant misschien ook wel een beetje spietig, want dat er nou echt een run vanwege die gezicht erop west hier, dat hier ik wel weer een compliment west. Ja, schoonheid is vergankelijk, inhoud niet. Ja, daar kan ik net meer doorheen. Dank u wel. Zo, dat zijn de echte politici. Hè? Die hebben gewoon het laatste woord en dan weet je wel van, ja, dan was ik ook nog wat zitten, maar dat maar net, want dit is gewoon de finale opmerking daarover. Maar er zijn meer politici die het misschien ook wel het laatste woord hebben willen. Wat te denken van list nummer 4. Zin, hier is Jouke Douwe de Vries. En dan zitten we hier in het hart en zwart zoet. Wat toch vertelt, lekker dieren nog wel. Boppen mijn pet in een griezer mogen. Ik ben blij dat ik hier ben, blij dat ik hier ben. Wij zitten hier in dezelfde zwart zoet. Maak het mij niet hoe het waar je de kiest. Wij verliezen u zelfs in het diepe landschap. Ik ben blij dat ik hier ben, blij dat ik hier ben. Jouke Douwe, welkom hier op het podium. Heel relaxed kwamst in. Ja. Wie dat een speciale strategie? Nee, ik ben eigenlijk ook wel redelijk relaxed. Ik ben wel op een gezonde spanning, maar nee. Nou ja, dat kan ik wezen zeggen van hoe stariger had ik erin, hoe meer dat zij van dat mooie noemer jij. Dat zit er eigenlijk een heel beetje achter. Maar ja, ik denk dat je een beetje op de tempo rennen, ja, dan doe je het echt relaxed. Ja, maar oer eigen inbrengsprutsen, dit versje ga je hem zelf even opnemen. Hè? Zelf een nieuwe tekst versjoen. Nou, even, het duurt wel even een denkje. Maar ja, ik hield het idee van die tekst. En het was helemaal net bedoeld voor de campagne. Maar toen zei Sjoerd voor van, ik wil echt mooi, jongen. Nou ja, en toen hebben we Jan-Katriensje Diek erbij vregen. En toen gingen we niet in een campagnesong. Nou ja, en maar dit resultaat, ja, geweldig. Ja. Nou ja, ik denk net dat het in de Frieske top 100 komt. Zo het wel? Nou, dat willen we dan eens wel instemmen. Dus ik wil je hem al jaar oproepen. Hoe de uitslag komende woensdag is, maar als je hem nou in die Frieske top 100 stemmen, hebben we in elk geval dat. Dus... Ja. Oké, die hele gemeente die je kandideert, met Skele afstand, maar in die... Oké, Vreed is de kick-off van het stemmen daarvoor. En het is Friestalig, dus het is denk ik te stemmen. Ja, nou, hartstikke mooi. Nou, dan hebben we een hele oren carrière voor die. Dan hoef ik niet meer door de politiek te hebben. Daar zit mijn zitting in, dan? Nou, ik wil nog wel hier en daar wat weten. Wiegelijks het feit dat je krijgt even de LZ was, of eigenlijk je een partij, als de light versie van de Waddenpartij. Ja, dat mooiste ook zeggen. Nee, dat zei ik net. Dat zei de listloekers van de Waddenpartij. Nou, de vraag is dat hij de light versie wie en daar zei hij ja op. Ja, nou, dat komt toch aan hetzelfde deel? Ja, nee, maar ik denk dat wij een hele brede partij binnen, net een one-issue-partij. En wij hebben een heel sociaal programma, mooi, hele duidelijke standpunten, oerzwaardig, natuur en milieu. En ik denk dat wij dan een hele sterke partij binnen en nergens een light versie van. Nee, dat begreep ik wel, maar dan haast verst wel even met de voest op tafel slaan, wel, verdorie nog aan tafel. Doest jij dat van de dochter een concurrent mij die het eigenlijk hetzelfde willen als wat wij willen? Nou, hij wil net helemaal hetzelfde wat wij willen, dus behoren we, nee, ik ga net maar de voet op tafel slaan. Ja, 94%. Je bent al een gearwerking van zo'n soort partijen en individuen die het oorspolitiek actief binnen en in de dan nog een kikker die uit de kroorden springt. Dat is toch heel vervelend? Ja, maar ik ben net een man die mooi de voet op tafel slaat. Dat horen partijen, maar wij blijven heel rustig. Wij hebben een duidelijke standpunt, wij staan ergens voor. En dat zullen we hopelijk de komende jaren jullie dragen. Nog even van, waarin verschillen je hem nou vooral van de orenpartijen? Dat ze zitten van het lieket een soort op en waar, wat is van hem nou echt kenmerkend dat er uitspringt? Nou, ik denk dat de zorg in het sociaal domein, dat is iets is waar wij dus de Aron hier een heleboel drokken maken hebben. Wij vinden eigenlijk dat het yield wat daarvan bestemd is, dat daar ook heen gaat. En de Aron hier is er ook een heel soort yield daarvan ook in de algemene reserve verdoen. Dus morgen daar staan wij voor, de natuur en milieu. En ik denk dat ja, ik vreeg om in en dan leppels het hele programma weer op. Maar we zetten zorg even op in, want dat neemt dus als de eerste. De rest komt verst in de rin van de Joen nog wel naar voren. Zo is zie je een plakje, dat wordt wat een plakje in het midden. Ik weet net als hij daar thuis viel, maar dan hoor fjord zie je het maar even uit. Ja. We gaan nog een peer te gaan. En de volgorde kan je hem nou haast wel betinken op nummer 3, mijn list 3. De ChristenUnie, hier is Klaas de Jager. Jij bent de sleutel, ik het slot. Jij bent de gids, ik ben de grot. Wat? Jij bent de deksel, ik de pot. We staan samen sterk, dit gaat nooit kapot.
Jij bent de zee, ik ben de pier. Jij bent het glas, ik ben het bier. Jij bent de koe, ik ben de stier. Oh Herman. 1 uur met jou is 5. Nou ja, welkom. Mooi dat je er binnen. Wat een apart vers komen u te kiezen. Ja, maar we houden wel van iets apart. Als je neigt van, vroeger hoorde ik van status quo en dat soort muziek. Dat was niet nog net aan, hè? Nou, weet ik niet, waarom net. Het is, maar denk ik, een jongen van Bombario net. Nou ja, dat mij mocht je. Als dat kenmerkend is van jou, hier ik steeds gewoon wel even in Jerwold. Nou ja, dat hier misschien nog een keer. Maar wat wie de reden om dit te kiezen? Wat? Nou ja, op een gegeven moment, uw uitgangspunt is mijn man de schouders eronder. En ik vond dit wel een tapostelijk versje. Ja, ik hier even toch, hij komt misschien wel mij een mooie psalm op. Ja, dat je kent, dat is niks mis mee, denk ik. Psalm. Maar in dit gebouw wordt ik wel eens voor een kerketje in beroep. Dus het hier in die zin ik nog past, waarom hij dat net dienen? Nou, het is, op een gegeven moment hebben we in de bijeenkomst van de klankbordgroep verkiezingen een discussie erover van de IJsselberg, is dat nog een kerk of is dat wat door? Ik ga zeggen van het is een zalencentrum dat faciliteert. Dat het nog een vrouwenvereniging is, een kaartclub, of er zit een politieke partij, een jontie te belezen, of wie samen met zalm. Het IJsselberg is gewoon in die zin neutraal. Het is Nee, dat snap ik al wel. Maar goed, je bent net neutraal. Je bent de ChristenUnie, je afficheer je hem dergelijke op. Het is een van de unique selling points. Het CDA krijgen we dadelijk ik nog. Maar ik kan me indenken dat in campagnetijd dat je dat correct even nog eens duidelijk accentueren. En misschien dat dat nou wel belangrijk is, wat je van Holwert aan zee vindt. Nou, dat heb ik wel indenken. We gaan een gelegenheid krijgen om een glasje te verspreiden in de Noord-Oost-Friesland gemeente. Zo'n heel duizend stiks als oplagen. En daar hebben we wel in onderscheiden, denk ik, als politieke partij. Ja, als politieke partij. Maar ik woon ook correct als christelijke organisatie die het op grond daarvan ik de achterban oorspreekt. Nou, dat klopt. Dat is uw uitgangspunt. De Bijbel is het fundament waar we politiek onder andere bedrogen willen. Is het CDA, dat ik een christelijke partij is dat de light versie van de ChristenUnie? Nou, dat wil ik net zeggen. Dat mag je ook het CDA vragen. Oh ja, wat vind jou? Nou, ik denk dat er wel verschil bent tussen het CDA en de ChristenUnie. Nou, praat u eens even bij. Nou, een van de verschillen is denk ik dat bijvoorbeeld de Keepsteen, die zal Jon ook op onder water komen in een van de stellingen. Van wat wie ervan vinden. Ja, daar vind je niks van. Ja, daar vind je wel wat van. Maar sterker nog, je vindt er wat van dat je vindt dat oren die dat net vinden, het eigenlijk ik zou ondervinden moeten. Daar komt het eigenlijk op deel. Nou, nee, dat denk ik niet. Iedereen is vrij natuurlijk in zijn tank en dwaan en litten. Nee, maar je hebt het van hier, dan weer er geen keepsnij weg, want oors hebben we die crisis in Dongeren die ik nog allemaal nog gaan. Nou, dat weet ik niet. Dat het dan wel of net kan weer. Dat leidt onder situatie natuurlijk op. Maar je hebt van hier wie je nooit een keepsnij kwam. Het is zo van wie als christen nooit een meerderheid krijgt als politieke partij. Dat is natuurlijk logisch. We krijgen net... Ja, maar daarom zeker, ik ben als je met fascisten hier en dan. Ah, dan hier, ja, dan wil het zo weg. Dan wil het er net. Ja, precies. Nou, dat wil ik even helder hebben. Maar we hadden misschien nog wel even hoor. Zit je plakje. Ja, je staren gewoon wat naar de finale. Hè, met de meeste met de hegere listnummers. Op nummer 2, de op INI grootste partij in eigenlijk al deze gemeenten. Die dadelijk INI gemeente wordt, dat is de FNP. Bert Koonstra. Maar Koonstra, ja, wat ik zei Koonstra, maar bij een Friese is je dan Koonstra, hè? Correct, Koonstra. Ja. Dit is bla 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 bla. Is dat eigenlijk een beetje jouw visie op de politiek? Nou ja, dat kan wel beginnen. Nee, ik zal even vertellen hoe het begonnen is. Ik ben een van de generatie van de begin jaren met middelbare school. Wat hij dan? Hij Prince, hij U2, Bruce Springsteen. En wat zei die FNP-jongeren? Nee, Koonstra, zo komt toen net op. Pieter Wilkens. Nee, Koonstra, zo komt toen net op. Anneke Dauma. Armin van Buren. Nou, en dit met een knip erg van, bla bla bla, aan de andere kant, hashtag duidelijk, dus het programma. Dus ze hebben in ieder geval invlijnd. Mijn knip erg. Ja, nee, dat begrijp ik. Het is een beetje, ik wil wat een grapje en zo. Maar zit er een serieuze ondertoon onder, wat een heel soort mensen, misschien net in deze cel, maar wel mensen die thuis zitten en die het misschien, waar je net eens de moeite nemen om naar de stembus te komen, die vinden politiek bla bla bla.
Sommigen die vinden het correct, die vinden het bla bla bla. Het is juist aan u als volksvertegenwoordigers om te zeggen van we gaan naar de gemeenschap, in de gemeenschap en we willen zien om dat om te vormen. Dus Ik had er ook respect voor hoe je hem dat dient. Al die trouwens, net alleen nog de partij. Maar had het idee dat ik land bij de meesten die er eigenlijk niet van hammer? nou ja, eerlijk zijn, hè, we zijn een prut op de stritten geweest, we hebben een prut op de canvas geweest en dan is het ook wel positiever geworden. Hè. En het is ook net, zoals vanmorgen betiert om zo'n woorden, daar had ik met leuke volgers, maar hebben we hier bij de busstation geweest, krijg je echt mooie, nou, ik lovende kritiek, maar ik gewoon kritische opmerkingen, maar de meesten willen wel stemmen in. En dat is het mooie erom. Oké. Nou, ik hoop dat het gelijk had, want dat zou betekenen dat we een grote opkomst krijgen. Nou ja, dat hoop ik wel. Want we zeggen van dit is voor het eerst. Hè. We zijn de eerste strijden verschillende gemeenten. We hebben in je gemeente. Als je nou wat ze willen, maar je er nou wel bij wijzen. Je bent in die drie oorspronkelijke gemeenten behoorlijk sterk. Die ik mij in colleges. Kon je wat op in je lijn komen? Hoe bedoel je? Nou ja, de FNP in de ene gemeente had misschien toch wel wat een orenkleur als een FNP in de andere gemeente. Er zijn FNP'ers die zijn benamen heel green en er zijn FNP'ers die zijn benamen heel friesk. Nou ja, dat kan best wezen dat er een woord van verschil tussen zit. Nou ja, als je weet, het is dat we per gemeente, hè, toen dat hier weer dat verschil. Maar ik heb wel het idee van, hè, ja, je komt met mijn kant, daar heb ik complete campagne vierd. En dan wil je wel op een bepaalde lijn zetten. Alleen dat is eigenlijk het mooie van de FNP. Hè, je kan een stukje liberalisme kun je er wel in kwijt, maar aan de andere kant kan ik zeggen van het groene en de Friese natuur, dat kun je er ook in kwijt. Dus het is wel, nou ja, voor u in ieder geval is dat heel fijn. En dat we er verschillende mensen gaan. En daar kunnen we dus mee profileren. Ja, maar je weet wat er gebeurt, hè? Dat je alle kleuren bij en waar gooien en daar wat mengen. Dat kan bepaalde kleuren opbrengen, ja. Ja, dat is net de mooiste kleur. PS? Het ziet er heel vies uit. Dan is het bruin. Nou, ik ben kleurenblind, dus ik ga er al helemaal naartoe. Maar soms kan ik van belang wezen dat je even kleur op een wang en dat ik echt zien lid. Echt weer, hè? We kunnen gewoon zien van wat het al hier teweegbracht heeft. Door hast drie verschillende gemeenten met drie verschillende FNP-afdelingen. En als het nog als met 30, 34, 40 man op straat best kan vast en verschillend ben ik er gewoon super grutskop. En dan is die in brei, dan is die in kleur en die is van FNP. Oké, bingo. Zitten jongen. Nou ja, dan hebben we nog hier een kleur hoor. Dat is de list mij het nummer 1. Ik de grootste partij in. Had je zeker dat je alles bij en weer optelt. Als ze dat ik blauwe, denk in jem hoor, waar je. Maar nou nog, mijn nummer 1. Het CDA, Luwe Sietsma. Oh, geweldig, ja. Deze zei eigenlijk net aankomen. Waar je rug door het midden. Oh, dat mij valt. Wij denken aan zo'n politica, er is net goed mee aanrond. Wij gaan niet linksaf, wij gaan niet rechtsaf, maar wij... Je weet wat ik bedoel, hè? Ja. Nee, maar ik vond het wel stoer, want het is best een hege opstap. Ik was hem net om. Nee, nou ja. Wie niet waagt, wie niet wint, hè? Luwe Sietsma van CDA. En de grootste partij, en die had hier eigenlijk in al die gemeenten het fascisme. En toch zullen soort mensen, die Luwe Sietsma, die had ik nooit jongen. Wat is dat voor man? Dat klopt. Ik ben een nijkommer relatief. Dus dat betekent, ik heb wel in het bestuur zitten van het CDA, maar ja, soms komen dingen op die paard. En dan kun je ja zeggen, dan kun je nee zeggen en dan kun je ja zijn. Ja, dat begreep ik, want dat was hier net stier. Maar daar had ik toch nog wel even op praktiseerd. Want hoe kan dat nou? Ik bedoel, het CDA had de gemeentepolitiek voor een gewichtig pad bepaald in die drie gemeenten die het nou opgaan in de Nijen. Je hebt hier en daar meestal faraon die daar ik letterlijk gezichtsbepalend bij wien. En ik heb de verkiezingen in, maar die we nog nooit zien hebben. Wat zit daarachter? Ja, dat mag je eigenlijk aan de orde mensen vragen. Dat... Nou, ja, ze gaan vers wat zien zijn wanneer ze ja wonen. Nou, ze zijn wel dat gewoon verbindend karakter hier. Misschien speelt dat een rol. Of wie dat zei dat bij die orde politici, daar ziet al die, daar kleeft de wol wat om. Of ze zeggen van, oh, doe maar net. Daar krijg je praat van. Jo, zie je iets volgens mij? Nee, ik probeer het helder te krijgen. Je kan gewoon zeggen, nee, dat is zo net. Nee, volgens mij is het echt niet zo. Het is gewoon, je stelt je beschikbaar, je vragen en leden kiezen. En dit is het verhaal. Ja. En dan ben je bot vereerd, kan ik me indenken. Ja, dan is er wel aardig druk op je schouder. Je bent denk wie maatje. En daar is echt wel even op praat. Van, dus ja, en je denkt er even na. Maar blijf steeds van, ja, ik neem dit van werk niet. Nou ja, dat is in jouw topie. Zeker als je weet dat deze man in het onderwijs zit.
En in het onderwijs hebben we alle dagen haast de verhalen van we kunnen het werk net nakomen. En de periode was die jou net inskwallen, maar die in je voet en tweede en misschien ook nog wel een derde bij. Ja. Zelfs een vierde erbij. Sliepen jou wel eens? Nou, ik kan eerlijk zeggen, fjouwers kwam dat ook net weer. Dus verleden hier had ik dat horen en dat komt, ja, dan zeggen ze ja. En er is op dit moment een enorm tekort aan directeuren. En dan wil je ook net een squale shit litten. En je doet het, maar dit hou je even vol, maar dan, nou, dat mij net lang, want dat kan net. Toen dacht je van, nou, let ik er dan maar wat rustigs bij de aan. Wist wat? Ik word politiek leider van het CDA. Ja. Even in de rust. En, mag ik eerlijk zeggen, ik kan een heel mooi squaaltje erbij in Muntjesziel. Een schitterend squaaltje. Dus dat wil ik even erbij nemen. Ja. Maar je weet er wel wat je aan begon binnen? Nou, ik kom elke dag, verbaas ik me over hoe dingen je. En dan denk ik van, goh, spelen dat bijvoorbeeld. Waar ik me heel erg over verbaasd, dat wil ik niet vertellen. Ik dacht van Den Haag, dat is Viervoort. Ja, en wij zijn het CDA hier. En dat is, maar nou blijkt dat die lijntjes tussen us en Den Haag, mijn Buma en mijn regio-deal, bijvoorbeeld, die ben enorm kwaad. Jo, Hageliek, dit moet je even uitbuiten. Dat is aan hem te danken. Dat hebben we krijgt ik al even zijn gemeentebelang. Nee, dat wil ik net zeggen. Maar ik verbaas me in oprecht hoe kwaad de lijntjes zijn. De telefoonnummers binnen, dat we het even samen praten. En u mag zitten in jouw telefoon, je weet hem te vinden. Ik weet hem te vinden, ja. Nou, bezielt jij nou dat de kiezer zich omspreekt? Er is een eerste stoel vrij. Nou, een beetje tussen gemeentebelangen en de FNP. Nou, dat past je hem even mee, ik wil. Dat is links van het midden, maar dat je daar zit, is het weer rechts van het midden. Dus het is maar kijk welke kant je uit wil. Hoe doen we dat, Joen? Nou, ik zei al, dat doen we met 1-op-1 debatjes. Tussen, het zei het al, tussen twee mensen. En dat zie ik mooi in het midden en dan hebben we het er even over. Daarna krijgen de andere politici die het net mee discussiëren de kans om daar toch ik nog even wat van te vinden. Zij het wat kwatter. En als er nou wat zijn wordt waarvan een politicus denkt, meesken, wat een onzin, dan kan hij een gele kaart uitdelen. Die is hier. En ze krijgen al hierin. En eigenlijk is die gele kaart een soort van joker. En dat jouwt ze de kans om 1 keer op de hele jong de kans te grijpen om de discussie aan tafel stil te lezen en mij een statement te komen waarin ze uitlezen hoe het echt zit. Nou, om dat nog een beetje, dat joker-karakter te onderstrepen en mij erop te wijzen van ik wil inbreken, hebben we deze lawaaistokker ik even bij betocht. Dat leidt op deze tafel een geel kaartje voor de politici. Ik moet hem denken dat het 1 is. Zit je trouwens exekutierechters bij? Mensen die dat wel eens bij het eind hebben. Ja? Zo, ja, nou, dan komen we staren gewoon in de buurt van de skiertsrechter. Er is geen rode kaart bij. We gaan ervan uit dat het spul sportief dienen wordt. Fairplay. En de Waddenpartij kreeg er in. Er was 1 dubbel erbij. Maar die telt net dubbel, ja? Zo, alsjeblieft. Dat ben ik gele kaart. Je weet dus nou werd die vatjeën. Wij praten eerst in 4 blokjes. Mij en waar. Meestal hierachter reageren erop. Dan hebben we even een skoft. En na het skoft pakken we de 3 weer op met die 1-op-1 peteerkens. En de eerste discussie die we voeren gaat tussen Klaas de Jager van de ChristenUnie en Johan Talsma van de NEF. Nee, van de ELP-NEF. Ik kwam erbij, de deugd wat in het midden, dat past me wel. Zwaar het goed voor dat de mensen in de zaal enthousiasme schenken. En de stelling dat ik met hem over discussiëren wil, dat is voor de langste, hè, want ik ga ze zo kwaad mogelijk houden, maar dit is even een beetje langer. De gemeente kiest voor concentratie van verschennings in bepaalde keendwarpen om ze op niveau te houden. De gemeente kiest voor concentratie van verschennen in bepaalde keendwarpen om ze op niveau te houden. En daarbij denken we dan aan onderwijs, ouderijnszorg, woningbouw. Nou, neem maar op. ChristenUnie. Net mee eens. Want? Nou, het is een paar kerndwarp. Maar dan ga je over Kolm en Holland bijvoorbeeld. Daar ben ik rusten, dan krijg je Kolm Zwaar nog. Nou, daar ben 12 dwarpen. Ze dakken is een stad. Dus wie zei ze van, nou die verspreiding zo breed mogelijk. Want je zit bij de leefbaars in de dwarp natuurlijk, in de boetengebieden. Het is, wie vergriezen we zo, wat er zijn. De jongerij loopt hier uit het gebied wij, goed naar de grote steden. Nou, dan blijft het net zo heel vol hoor. En om daar nou wat om te doen, zei ze weer van, zo vol mogelijk voorzieningen intact. Ik bijvoorbeeld woningbouw. Kwartlien weer een debat, Jon en de Onjon van, er
Er kan 1000 gezinnen deze kant uitkomen, mits. Nou, dan, als we dat willen, dan mag men zo'n de schouders onderzetten. Had er aardig in het snotje? Ja, we zijn het op dat moment helemaal makkelijk aan de eens. Hè? We moeten gewoon zien dat we in alle dorpen wet kennen, de verschijningen blauwe kennen. En ja, daar zit de ELP natuurlijk 100%. Ja, maar sorry, dat is toch een beetje cliëntelisme. Er zitten al die mensen in de zaal die willen dat ik graag jaren. Dat ik in München ziel en om mij intergrijft en al die lietse gotten alles mogelijk is en woningbouw en neem maar op. Dat is net zo. Je moet kiezen, daar ben je politici voor. Ja, je moet naar schaal en vragen moet je handelen kennen. Als er nou vraag is in bepaalde dorpen, als ze bijvoorbeeld uitbreiden willen en er is geen plek meer in het dorp, dan moet je dat het boeten dat dorp gaat. Ik bedoel, het is een vraag en aanbod en zo werkt het altijd. Maar we willen wel graag zien dat we alles verschijningen gewoon graag behouden. Want hoe mooi zou het zijn dat je in elk dorp gewoon nog wat te bieden heeft. Ja, dat zou heel mooi wezen. En zo mooi zit er net in, maar in de politiek ik net. En daarom hebben we politici die het kiezen moeten. En dan moet er wat wenningen gebouwd worden in wat is Friesland. En het is onmogelijk om dat in alle dorpen in te doen. Zou volgens hoe zijn binder er dan net in is. Dus daar moet in kiezen worden. Ja, maar dat geef ik net hoe. Dus waar wil bouwd wordt, waar net. Oh, dus je zit ik lid de provincie het maar uitziet. Ja, dat is sowieso. We wezen maar wat zafvolgen krijgen dat de provincie de vroegheid jouwt. Waar wij bouwen mooi. Dus jullie een bepaald woningcontingent wil daar wezen en het vol is het vol. Maar ik denk dat we als partijen lobbymaten in Ljouwert van jongens, er moet wat meer contingent aan deze kant op komen. Hey, in Kalm is nog een plan ontwikkeld van 54 huizen ongeveer. Thuis Wijnsel eraan zijn bouwen. Nou, dan zit je op 75. Toen op een gegeven moment extra hebben dit van 100 wenningen. Oh nee, dat weer in Kalm met het debat. 100 wenningen in 4 jaar tijd. Nou, had het een beetje mij zitten, dan zetten we eind volgend jaar, jaarwijs 2020 al op 75. Ja, dan wordt er dus zeurt om meer van die wenten. En dan is maar de vraag of dat ik dat wezen wordt. Maar ik geef een de oude Rijnverzwarging. Die verschenningskeet toch net in alle dorpen oer Rijn houden. Nee, daar ben ik mee eens. Maar ja, waar het vraag is, dan moet je natuurlijk waarschijnlijk uit de horen kennen. Noem maar belieks de naad krijgt, daar hebben ze de speaker dicht houden. Die mensen willen graag dat dat wel blijft. Dan gaan wij als gemeente dan niks toe te zeggen dat dat ding tegen gaat. Maar ik denk van, we moeten wel zien dat we er maar nog in praten kunnen. En zien dat we met z'n allen eruit komen dat wij te vragen. Ja, maar als je nou al praten en zien dat we eruit komen. Ik wil wat concreter. Wil je hem sturen en zei ja, hoe wil je hem dan sturen om dat te bereiken? Nou, zoals ik al zei, sturen wat vraag is. We kunnen wel sturen links en rechts, maar dan moet eerst maar eens een concrete plannen. Ja, kan je als gemeente de vraag uit het dorp wij sturen? Nou, dat weet ik net. Je kunt er altijd in faciliteren en zien dat je er maar elkaar uitkomt. En ik bedoel, maar zoals ik al zei, je moet er toch eerst wel weten wat wil een dorp. Hè? En wij zijn naar je partij, dus als je in januari wil wat er al je vragen komen. En wie zullen er net voorbij draaien om met die mensen te praten. Maar alles wat er komt aan verschennings en aan wenten en aan wat, zou volle mogelijk verdienen wat oer de hele nieuwe gemeente. Ja, wie wil dat de leefbaarheid wil we toch intact houden? Dat is toch eens doel, denk ik. Ja, dat was toch ook mooi. Ja, dan zullen we nou even zien wat de partijen hier achter u van vinden. Ik ga maar gauw weer zitten, want jij bent Ines. Waar wil je wat van zitten? Die moet even steen gaan. Ja, die moet niks van zitten willen, dan gaan we naar de volgende. Jelle Boerema, VVD. Kijk, het is natuurlijk op zich prima om te zeggen alle voorzieningen behouden in het dorp. Maar we moeten ook heel eerlijk zijn natuurlijk. Het gaat er ook eventjes om, hè, van het moet betaalbaar blijven en dan gaat het ook om delen van voorzieningen. En dat is ook denk ik het voordeel van een fusie. Gemeentegrenzen verdwijnen en daardoor kan je makkelijker voorzieningen delen. Sporthallen, sportvelden. En het moet ook om het betaalbaar te houden. En wat hier ook gezegd wordt over bouwen. En natuurlijk, als een vraag bouwen naar behoefte. Dat is zeker waar. Maar ik noem het woord maar 1 keer, krimp. Hè. Maar het is gewoon een feit. Over 20 jaar wonen er minder mensen in dit gebied. Dus we moeten niet bouwen voor leegstand. Maar daar moeten we wel te degen rekening mee houden. Dus bouwen naar behoefte. Wat ik wel heel belangrijk vind voor alle kleine kernen. Inbreiding. Oude huizen slopen, iets nieuws voor terugzetten. Maar daardoor voeg je kwaliteit toe aan het dorp. Maar ben je er wel voor om het zo vol mogelijk uit te smarren? Oer alle liedse keren. Dat mij zitten van, wees nou eerlijk, dat ken het oer over wie ze er een stuk of 10 en on. En daar geen uw verschenning zijn. Dat wordt de praktijk ook. Want weet je, vroeger had je criterium, alles moest nabij zijn. Maar tegenwoordig is dat criterium nabijheid niet meer. Maar het is bereikbaarheid. Het moet bereikbaar zijn. En daar is het uitgangspunt. Bereikbaarheid, daar gaat het om. Het CDA, Louis Sietsma, wat vind jou? Ik vind dat we oors denken, maar we zitten in oortijd en we moeten oors bouwen gaan. We hoeven niet meer te bouwen voor 60 jaar. Op dit moment in de mogelijkheden, ik zit zelf met squal, met orenvoorzieningen, dat je dingen tijdelijk bouwen kan. Je kunt het 10 jaar steen laten en dan kun je het weer oppakken, vregen aan bouwen niet meer en je zet het ergens oorsdel. Betekent dat je flexibele keuzes maakt. En ik denk dat dit de toekomst is. Ja, maar dan even, want het is natuurlijk net bedoeld mij het idee van, we zetten een wenning 2 hier in Nijenwier en dan
zetten we moer naar nes en dan mag je daar 2 hier staan. Nee, maar we zien gewoon de praktijk eerder. Elke een die zet voor honderden huizen in Ljouwdel en die is al van plan om het zien hier ergens overstel te zetten. Het kan. Maar het verpatchen van de verschillings oer de hele gemeente of concentreren in bepaalde kern, wat zei het CDA? Nou, zie naar de behoeften van een dorp. We zien dat elk dorp een ander karakter en we zien er op dit moment in hoofd wenningen nodig binnen, in de oren in de leegstand. Zie naar de behoeften, ga met de mensen in gesprek en wat bouwd wordt, maar bouwd worden. Constra? Ja, wie vinden als FNP van hen met de kwaliteit, met goed wijze, een verschilling, dat is heel wichtig. En het waren, boerenman om krimp. Krimp is juist de komst. Zie maar wat dus deputeerde Kramer in ieder geval binnenhellen had. Dat is de beste, hè? Heel best. Nee, maar ik wil even dat er samen met minister Olleren in ieder geval hier een pilot had. En een pilot in het krimpgebied nog eerst om te zien van hoe kunnen we je wenningen op dit termijn deel zetten. En hoe 20 hier hebben we misschien eventueel die krimp. Maar dat is juist al volgens zeggen om misschien daar wat om te doen, maar de last daarvan. En om dan te zien van hoe zetten we die huizen deel. En dat is nou een mogelijkheid dankzij die krimp. Ja, maar dat gaat wel heel wat over de huizen, maar dat we het nou over bijvoorbeeld Ouderijnverschennings vind je hem echt dat de gemeente hem inspannen moet om overal maar een liedje denkjes te creëren? Nou, de gemeente moet faciliteren, vinden wij als FNP. Want wij vinden van hen dat de meesten zo lang mogelijk thuiswijnen kunnen. Het is gewoon een gegeven tussen 80 en 84 gaan de meesten eventueel naar een rusthuis. Maar daarvoor worden ze in hun eigen woning blijven. Wat willen we als FNP? We kunnen zeggen van, we willen een bepaalde subsidiepotje daarvoor Jan, dat de meesten zo lang mogelijk in hun huiswijnen blijven kunnen. Dus dat kan een standpunt zijn. Bloos in het dorp leefbaar. Nou, de rest blijft zitten. Dan gaan we mooi oer naar de volgende stelling. En daarvoor vreeg ik Bert Constra van de FNP hier bij mij en Jelle Boerma van de VVD. En de vraag die het voorleidt in de stelling is: een gemeentelijk referendum moet mogelijk worden. Even los van de vraag waar het ook gaat, maar het instrument referendum moet mogelijk worden in de gemeentepolitiek van Noord-Eerst-Friesland. Wat vindt de VVD? Oneens. Ik vind 21 november, woensdag, dan hebben we een referendum. Dan hebben we gewoon gemeenteraadsverkiezingen. En dan kunnen inwoners zeggen wat ze van het beleid van de afgelopen jaren vonden. Dat lijkt me een veel beter middel. En bovendien, waarvoor heb je nog een referendum nodig als je kijkt naar gemeentelijke politiek? Als er ergens een rondweg aangelegd moet worden, dan heb je inspraakavonden in de dorpshuizen. De inwoners kunnen inspreken bij de gemeenteraad. Dus er is al heel veel mogelijk om je mening kenbaar te maken. En bovendien... FNP. Nou, de FNP die is voor het gemeentelijke referendum. En waarom ben we daarvoor? Wij zeggen van de nee-democratie, en die omarmen werk, dat is de burgers van onderop. Nou, dat kan een middel wijzen, kan de gemeentelijke referendum, daarvoor wijzen. Kan ik burgerparticipatie wijzen, kan een enquête wijzen. Nee, ja. Maar zijn referenda is wel van, nou ja, we hebben zelf als Koffielien hebben de namen van Noord-Eerst kiezen kind. Dat is dus in een referendum gebeurd. En via het net, de referendums, het is wel een instrument, maar het gebeurt net heel vaak. Maar Boerma had ook gelijk dat er zei, één keer in 4 jaar hier binnen de gemeenteraadsverkiezings. En dan kiezen wij hem, omdat je het dan voor u verder uitzietje matten. Ja, en krijgen we erover van hoe kunnen we die burger nog wat dichter bij dat hele politiek spectrum krijgen. Dat is onder andere dat je de een benadering kent. Nou, als zij van een punt van bijvoorbeeld, nou ja, dat we dan in ieder geval gaat om de namen van de gemeente, dan kist dat daar mooi verbroeken. Maar dat gaat om verhaals. Je beloekt de burger er volgens meer mee. En dat slagen je hem ontnoten als politici eigenlijk net. Waarom let je die kans rennen? Nou, zoals ik al noemde, die kans is er wel. Als je kijkt, er zijn zoveel inspraakmogelijkheden. En bovendien, we moeten natuurlijk ook heel realistisch zijn. Hè, wat Constra noemt, met die naam voor de nieuwe gemeente. Toen konden we mooi meeliften bij de gemeenteraadsverkiezingen. Maar nu, als je kijkt, wat kost een referendum? Een referendum voor Kolmerland was €20.000. En als je dan een landelijk referendum hebt, dan krijg je nog compensatie van het Rijk uit het gemeentefonds. Maar als je als gemeente een referendum doet, nou, dan moet je het zelf betalen. Maar dit klinkt net ongelooflijk principieel. Ja, want nu zeg je van, ja, het kost het niet eigenlijk te vol. Dat doet er net al. Je bent er gewoon principieel op zin, toch? Al kost het niet. Nou, dat vind ik niet. Maar woe je het dan wel? Als het niet kostte, dan won je het wel. Nee, want mijn eerste 2 argumenten waren heel steekhoudend. Maar dan hoor je dit drogargumenten net bij te broeken, toch? Nou, dat vind ik. En toch, dit is eventjes als reactie op Constra om hem wel te laten beseffen, want dat mist hij nog eventjes, wat het kost. Als je kijkt, voor Kolmerland is het €20.000. Als we een referendum voor de nieuwe grote gemeente gaan doen, dan zouden we denk ik €80.000 kwijt. Dan heb je nog 1 referendum, hè? We hadden even nog kosten. Nou, dan kijk boeren maar de droom helpen. Een referendum kan tussen de 23 cent en de €20 kosten per stem.
Dus als je zegt van, je leeft voor mij met een bepaalde verkiezing, dan laat het wetterskip wijzen of laat het provinciaal wijzen, dan kun je het al voor 23 cent worden. Maar het gaat er dus om het middel. Maar het middel moet wel heel goed dan echt daaruit wijzen. Dus je moet met objectiviteit komen, je moet de burger dan goed onderbouwen materie aan en dan pas kun je daar mee aan de gang. Maar wij vinden wel dat het een middel wijzen kan. Het probleem bij de referenda die wij landelijk houden, hebben we altijd dat gang over iets werd we eigenlijk helemaal niet het verhaal wisten. En weet je eigenlijk kwalijk de vraag, bedenken kon, weet je dan ik ja of nee? Geen sissen kon. Denk je dat probleem hem je lokaal net vaardocht? Nou, je hoeft net ja en nee, je krijgt meerdere antwoorden hebben. Dat is correct, hoe delen we dat in en hoe zetten we dat zelf? Het is dan wel aan ons natuurlijk als gemeente zijn om te zeggen van, hoe zetten we iets erbij? Wat is uw vraag ernaar en waar broeken we het voor? Het is net zijn maar om te zeggen van, nou ja, je hoort we die kleur, mogen we die kleur. Het gaat dan wel echt om iets wat voor de hele gemeenschap nog het eerst dan wichtig is. Hij is wel bevleind dat het u leidt. Had er jou wel wat joegen? Nee, ik ben niet overtuigd. Maar ik heb wel respect voor zijn mening. Maar weet je, je vraag net, dat was wel een hele interessante van. Want inderdaad, we hebben vaak een referendum. Het is vaak heel behind, zeggen ze. Van ja of nee. Want ik stel je voor, heel aardig voorbeeld, de zondagopenstelling. Dan kun je ja of nee. Maar dan doe je eigenlijk de inwoners tekort. En er zitten nog zo heel veel dingen tussen eigenlijk. Want dan heb je alleen maar de keuze ja en nee. En dat komt in een referendum er niet goed uit. Alleen nog om die reden al net waan. Maar dan kun je echt zeggen van, we gaan net voor de referendum, maar we gaan voor eventueel een enquête. Dat is eigenlijk het stukje van in de democratie en zij. Die heeft het nog wel voort. Die heeft nog wel voort. Het hoeft je referendum te wezen. Nee, het is een onderdeel van. En wat ik krijg zijn, je moet het wel objectief deel zetten kunnen. En je moet net, want ik zal je eens vertellen, van een jongetje 90 ben er maar 152 referenda in heel Nederland geweest. Dus je kent zien van die 400 gemeenten hoe vaak het broek wordt. Het moet wel een bepaalde dekking hebben. Zuinig mee omgaan. Dat is een feit. Nou, je wordt het net eens. Zit hierachter. Oh, je kent eigenlijk zijn naar bruiloften en partijen. En dan maak je hem jongen. Oh, Henk en Ingrid jerk hier al. Waar is die eerst? Oh, nou, zit het te schieten. Ja, was koud. De PvdA, wij zijn voor referendum. En ik denk, we praten hier inderdaad over een referendum in hele moeilijke, precaire kwesties. Daar maar wat voor inzetten. Wat ik hier net jer, en daar hoeven wij een voorstander van zijn. Kwesties als bij de naad. Dat zijn kwesties. Het gaat niet om een pak mogelijk om de prijs van, maar een kwestie als de naad. Daar maar van mij een referendum zetten. Ja, maar dan kan ik helpen als je er ook in. Dan kan ik helpen als het beslissend is dat zijn gemeente bepaalt dat er vol of net warm wordt. Klopt. Maar daar kan ik nog een antwoord op, Jan. Het is natuurlijk zo dat de oerhiet daarin inderdaad sturend is, maar we kunnen wel daarmee weer laten jaren. En dat geldt ook voor het omjouwingsproces. Ja, besluit er maar om. Wil je hem als burger meedoen in een omjouwingsproces? Wil je hem zelf binnen aan de tafel houden? Of kies je ervoor omdat wij dus daar helemaal verlos houden? En dat we dan vervolgens dat de skeren komt dat net verhellen kan worden op bepaald fonds. Wij kiezen ervoor. Geen spiegeltjes en kraaltjes, we zijn het zien. Maar we willen wel mij altijd dus opleiden wordt in een omjouwingsproces. Daar moet een burger in een referendum wat u betreft ook kiezen. Maar dan krijgt het altijd een karakter van wij horen een referendum, vinden je wel of net dat het altijd mooi waar wezen moet. Ik bedoel, dat de uitslag is misschien heel nieuwsgierig, maar er is net iemand die zei van nou ja, en dan gebeurt dat vervolgens. Dus je kan wel zeggen, wij zijn massaal zien dat er boord wordt bij de naad. Maar ja. Ja, maar mensen moet toch gekeerd worden? Je wordt toch als burger. Maar dan is het dus net zozeer een referendum om te bepalen welke beslissing namen het, maar om jaren te litten hoe het er in de regio tocht wordt. Ik denk wel dat je daar sturend op anticiperen kan. Ja, ik denk dat dat wel deze taak is. Nou, helder. Dank u wel. Johan komt er even bij, want ik ben bang dat ze die oorzaak de holle sjoggen. Wat vies toch? Natuurlijk, wij zijn voor een referendum, maar wij willen een bindend referendum. En net om, zoals Grito zei, elk wezen was. En ik vind daarnaast, dat is... Vier is wel een belangrijk punt, misschien voor sommige mensen. Maar we kennen er als... We kennen er als gemeente, kunnen we nou Sabbat ervoor gaan lezen, maar dat jouwt dus ook niks. Dus daar hoeven we meer geen referendum te houden. Je hebt mij een grote uitgaven, bijvoorbeeld met 20 miljoen, maar ergens heen. En dat zou er bijvoorbeeld, ik noem een voorbeeld, nou dat met naar Blijata. Nou vind ik dat de burger... Ja, 20 miljoen? Ja, ik noem maar wat. Ja, maar waarvoor dan? Nee, maar dan gaat het mij erom dat het... Nee, maar dat is yield... Wat voor de hele gemeente is, ja. En dat gaat op één punt, gaat het de gemeente in. Nou vind ik dat alle inwoners, dat met mij praten met je, en dat ze goede informatie krijgen, en als ze zeggen nee, dan doen we het ook net. Vies Blij een goed voorbeeld? Ah jongen, maak het niks uit. Ja. Maar,
Ja, nee, ik denk dat ik Holvert zijn hier. En dan vaar het plan Holvert aan zee. Dat... Ja, maar daar praten we hele weekend al over. Misschien willen ze wel een wellnesscentrum voor 20 miljoen in Blijja. Je zegt het maar. 20 miljoen voor Blijheid. Wordt even nog optikt. Ja. Stien er nog meer of net? Nee. En die gele kaarten wordt ook net indeeld. Hak dat lawaaistokje om een nacht mijn naam. Dit is een uitnodiging om straks nog eens te broeken. Nou, dat referendum, we moeten er dadelijk maar een referendum over houden als er een referendum komen moet. Maar je bent de meningen wat verdeeld, zo vol is wel duidelijk. Zullen we het eens even hebben over de toeristenbelasting? Ik altijd leuk. Want wij moeten hier al je belasting betalen. Maar let al die mensen die hier komen op vakantie en niet van hoe, weet ik veel wat, weet je maar dat is wat mij betel je. Partij van de Arbeid en wat een partij word je graag gaan? Griete Skaafstal en Alex Hazelaar. Nou... Is het een goed idee, Griete Skaafstal van de Partij van de Arbeid, dat er toeristenbelasting omheen gaat? Nee. Want? Omdat ik vind dat voor liedsinkomens dat het ook betaalbaar moet blijven en dat we daar maar in regio ook om deze groep mensen maar laten zien. Wat vindt de partij? Klein beetje omhoog. Het is nu 1%, ik vind 1,2%, dat moet wel kunnen. Beetje zuinig, hè? Maar dan is het net even ietsje meer. Maar waarom had het dan wel een beetje omheen? Had het dan in yield net in je valuut maakt? Omdat je op die manier volgens mij ook iets kunt afdwingen. Als je zegt dat je dat geld op die manier oormerkt en dat het ook weer terug moet vloeien voor toerisme, dan is het een hele mooie manier om een budget op te bouwen om mooie dingen te kunnen doen. Ja, dus eigenlijk zeg je, er hoeft net zo volle yield naar toerisme, want die belasting hoeft er maar een heel iets beetje omheen. Nou, Amsterdam is 5%, dat is natuurlijk wel heel veel. En de meeste gemeenten zitten op 1%. Ik geloof dat, even kijken hoor, Dongeradeel ook 1% volgens mij. €1. €1. Per persoon per nacht? Ja. Koop je. Ja. Nou, dan kan ik wel een beetje meer omheen, als wat jou denkt. Ja, nou, ik had een tabel gezien van 1%. Schiermonnikoog doet volgens mij ook iets met entree. Als je met de boot aankomt, dan betaal je toeristenbelasting. Ameland heeft heel veel, 4%. Maar dit vooral even om het principe. Hè? Dat toeristen hierheen komen, die maken gebruik van verschennings. Die verschennings worden voor een pad betalen door de gemeente. De gemeente krijgt zijn yield voor een pad terug belasting te heffen op de eigen inwoners. Nou, laat die mensen die hier komen en daar vooral van profiteren, daarom mij betalen. Dat is toch heel logisch? Ja, maar de gemeenschap krijgt toch ook kansen hier. Maar we kunnen recreatie, toerisme kunnen we ontwikkelen. Ik vind dat we aantrekkelijk moeten wezen en dat we net ik vind het een demotiveringsbeleid, zak je het uitpakken. Ik wil hebben dat we stimuleringsbeleid en dat we het op een kant bij Nationaal waarom vertjeerd. Bij ons profileren kan het een anti-krimpmaatregel kunnen wezen. Dit we maar sterk op elkaar zetten, let mensen hier maar komen. Ja, we zien in Amsterdam, daar werd ze net van gekkigiet meer werd ze met die toeristen heen matten. En ik begreep dat de toeristenbelasting heel hoog is. Dus dat het product dat je te bieden in de regio maar mooi genoeg is, dan maakt het die belasting kennelijk niet uit. Ja, dan moeten we dat product nadenken. Hoe vies trouwens dat het product er eruit ziet, dat product toerisme? Het product toerisme, daar hebben we een unieke kans kunnen we daarin ontwikkelen en dat via de Del zetten nationaal. En dat het heel goed docht en het wordt heel druk, dan kan misschien die belasting wat omheen? Nou, voor mij nog steeds net, want er zijn mensen maar een lieds inkomen. En als we toen een gezin hebben van jou, gemiddeld, dat we in 2 weken €50. Wat we naar €2 te gaan, dan wordt het in één keer dat 112. Oké, het gaat net omheen, het gaat een beetje omheen. Ja. Dat is het standpunt van Jim. Nou, dank u wel. Je mag gauw weer zitten. Ben er mensen achter mij die denken, ja, Pieter Braaksma. Ja, ik zou 6 een kwartier waarin stoneerd zijn, dat kan net goed wezen. Mooi, dat is de best. Ja, dank je. Nee, nou, de toeristenbelasting is momenteel hier, wordt vastgesteld op €1. In Kalmeloon weer 25 cent. Dus dat gaat nu omheen. Maar misschien is er wel een mogelijkheid, hè, want Alex die zei het al, in Amsterdam en bij meer steden die door procenten. En dat zou misschien net iets verkeerd zijn, want je bent een bed and breakfast waar je €150 betaalt. Daar sliep je dus voor €1 toeristenbelasting. En als je in een camper bent of in een tentje, dan betaal je dat dek. Dus misschien zo'n percentage dan wel nieuwsgierig werden om dat te onderzoeken. Tenminste had ik bij de ambtenaars om dat eens te beschermen. Dan zou je misschien op 30 cent komen als je in tentje bezig bent lezen en zit je bij Van der Gang wat duurder. Nou, dat betekent wat meer. Nou zei hij, we hadden dat bij de ambtenaarsdeellijn, maar de listloeker van de gemeentebelangen had het net bij de ambtenaarsdeellijn. Dat we daar geen misbegrip op krijgen. Maar de wethouder op dit moment nog van Dongeradeel had dat. Ja. Nee, dat is helder. Want je had 2 petten op, hè? Maar je zit je nou als listloeker zelf. Ja. Maar ja, dat is natuurlijk wel logisch. Hè? Want je zegt van elk die keer nacht het betelt in €1, dan is dat ik voor dat in je persoon standje wat je op een stadscamping zit. En dat is ik voor een hele dure overnachting in een hotel. En dan denk ik van, eerlijk delen, PvdA,
Dat deze differentiatie is misschien toch wel, hè? Zwaarste lasten, sterkste schouder. Nou, ik kan me goed vinden in een eventueel onderzoek wat de heer Braaksma hiervoor. Ja, dan scoren we toch alweer wat op en komen we toch heel wat dichterbij. Ja. Nou ja, met dit soort jongen, die ben voor de helderheid. En dat je dichterbij waar komen, dat is altijd mooi mijn naam. 1,2%. Nou ja, misschien krijgt hij zin wel, ik zou het net weten. De vierde stelling van de jongen, daar we het even over had zullen. Daarbij gaat het over energie. Nou ja, ten na is al even neemt. We weten al hier hoe het in Greenslaan op het heden om en tak gaat. En er moet wat gebeuren. Dus daarom zou ik hier naar voren gaan willen van Sin Jouke Douwe de Vries. En Pieter Braaksma, die is hier al, dus die kan mooi weer omkomen. En de formuleerde stelling is, in de gemeente wordt alleen nog gasvrij bouwd. In de gemeente wordt alleen nog gasvrij bouwd. Maar voordat we daarover discussiëren, maar we eerst even helderheid houden hoe de regel. En dan zou ik toch als eerste, ja, misschien ten onrechte weet ik niet, maar even naar de zaakkundige wethouder. Ja, dat weet ik, maar dan mag nou die orenpet even opdwaan als ik deze vraag stel. Nee, wat ik begrepen heb, is dat ontnota wie het verplicht dat je naar je huis bouwt, dat er dan een gasleiding inkomen moest, moest een gasmeter in. En die verplichting is er aangang. Maar is dat hetzelfde als dat huizen gasvrij worden moet? Nou, voor u al. Ik denk dat... Nee, maar is dat een wettelijke regeling? Er wordt in de zaal wordt knikt. Toch mensen die haar zelf nog zaakkundiger achtje. Ja, dat zou best kennen. Daar had ik me net in verdiepen. Zo goed ik weet is per 1 juli tot 1 juli weer een verplichting. Dan moest nu een gas. Oh, sluiting dan. Wat komt het zo raar? En daarna is het vrij. Dus je kent en die mogelijk is, of het onmogelijk is eigenlijk, dan moet je nog dat tasten. Moeten we zo gauw mogelijk van gas hoor? Ja. Maar dat met een verplichting dat Nijenhoezen geen gasaansluiting meer hebben? Nou, wij gaan zijn van dat zullen we heel graag willen. Maar ja, net als u kan het gewoon nog net. Net in alle gevallen. En dat er dan een stelling staat van ja, het moet in alle gevallen met het gasvrij wezen. Ik denk dat je dat nog net dwang kennen. En daarom gaan wij zijn van wij zijn daar op het zin, maar wij zullen het heel graag willen en op hele korte termijn. Alleen dan zul je dus een aantal maatregelen nemen moeten. De komende tijd om dat in gang te zetten. Want er wordt nog een heel beetje met dwarsem opwekt. En ja, als je zegt van geen gas, wat wordt het dan? Elektriciteit, want dat is wat mensen doen. En als je dat ook van het net beloeken, een heel soort van elektriciteit op het net, wordt ik gewoon nog mooi gas en mooi kolen zelfs opwekt. Dus indirect maakt het dan niet uit? Nou, wij willen dus heel graag dat het dwarsem opwekt wordt. En dan zeggen wij zo gauw mogelijk die energietransitie eruit. Maar dan kun je het ook rustig stellen dat je van het gas af kan. Ik moet hier mensen gas borgen. Dan zou ik zeggen, dan mag ik zeggen, nee, geen huizen meer aan gas. Want dan activeer je tenminste de warmtepompen en de zonnepanelen. En er is een hele product onderwijs. En dat je taal leggen. Ja, dat hebben we ook net. Ja, ik vind dat zo mooi, hè? Want Braaksma die doet dat nou de laatste debat nog heel tijd. Hij kent zelf mooi zonder microfoon. En dan speelt het er even op de man en dan komt er even bij mij en dan zwaait er van je borrelt er van je gas. Ja, kom op, dat krijgt wel maar dat is en dat is. Nee, ik zei dus van, dat is echt wat wij dus graag willen. Wij willen in die dat wij net meer gas winnen en zo min mogelijk. En we zullen dus echt zo gauw als mogelijk, nou de komende tijd, willen wij dus echt dat wij dus inzetten op dwarsem opwekken van energie. Alleen dat ik zeg ik naar mensen maar de snelle beurs. En dat mensen zeggen van, goh, en ik ben blij dat jou ook zeggen van, als dat oors net kan. Dan maak je misschien dat nog even zin. Nou, dat is correct wat wij bedoelen. En wij zeggen van wij gaan voor dwarsem opwekken van energie. En dus zo volle mogelijk zelfverzinnend van huizen. Mooi wel. Ja, oors hoor ik dat ding net van. Dit is een beetje het signaal. Dat ik dit ding van die hoor, dan meest het wordt nemen. Ik denk net dat wij zo via Utelcollege. Alleen ik wil graag van senjaren dat die hem daar wat duidelijker in zijn. Want ik wil maar zeggen, je zegt de smalle beurs. Maar mensen met de smalle beurs die bouwen die nieuwe huizen net. En dat wij een nieuwe week kon lezen, dan mag je geen gas meer gaan willen. Dat bedoel ik.
Ja, maar dat je nou ver naar je bouwt, je kan al je voorbeelden nemen van kwesties waar dat misschien wel onder waarde is. Ik ga correct heel duidelijk zijn, en daar ben ik ook heel duidelijk in West. Als zin staan wij voor dwarsum energieopwekking. En als je dus naar je bouwen, zullen we heel graag willen dat mensen dat dwarsum opwekken. Alleen nog op het moment dat er een kwestie speelt van nou, de luitengasleiding en mensen hebben een snelle beurs, waar we echt dat die dat waan kennen. Dus mijn oren worden, je maakt er net voor en dagelijks als ze van het mat. We moeten zo gauw als mogelijk daarheen, maar altijd. Net in alle gevallen, en dat zijn je zelfs ook, kind dat. Nou had professor Dr. Arjan Lubach, u zal hier weten dat kernenergie de enige oplossing is. Had ik gelijk? Nee. Kernenergie is net de enige oplossing. Hij had een heel mooi verhaal gehouden. Ik mag je graag naar Arjan Lubach zien. Maar het punt is even van ik denk dat wij marginaal een volle meer inzetten, maar de als in Duitsland. Als je dat in de andere jaren volle meer dienen als in Nederland. In Nederland wordt er maar een paar procent opwekt door dwarseme energiebron. En ik denk dat het heel goed is dat wij echt zorgen van hoe wij dat dit kennen. Ik denk dat het heel goed is voor uw ondernemers. Ja, maar dat maak ik al, ja, maar dat wordt al in nog veel te lang. En in de tijd daarheen moet je dat overbreken met een relatief kleine vorm van energieopwekking. En dat is kernenergie. Nou, daar ben wij op zien. Lijkt het braaks maar wat? De kernenergie? Nou, laten we eerlijk zijn. We gaan in en die verzwaren voor 3% van uw energie in Nederland. En wij gebruiken daar volgens mij al een hele product kernenergie uit Frankrijk worden. Dat zit weg op omsluiten. Dus om nee te zeggen, maar volgens mij hebben we het net nodig. Als wij zeggen, ik ben 63 hier. Ik kan me nog herinneren dat mijn bebe en wij thuis eigenlijk hout stoten. Toen kwam het aan het recept en kooks, de briketten. En ik weer een uur of 12 van mij, toen kwam een gasleiding. Nou, dat was vrij uniek, wie nee. Nou, dan kwamen wij uit de koolmonoxide watermeester, dan konden we fatsoenlijk bij Beb eten. Maar als je ziet wat de stage omheen is, in 50 jaar tijd gaan we dit erom maken. En daarom moet ik dat je meer zijn, we houden op met gas, want je bent geen gasbordje. Dus dan krijg je er iets naar je ding. Dan komen ontwikkelproducten naar je ding aan. Jou die dan echt de ruimte. Want wij lezen je dan de grens van die mooi al gas en die net. Het gaat net alleen maar de snelle beurs. Het leuke van een andere partij is dat die over haar eigen standpunten gaan en wat ze daarvan zeggen. Dat kan je ook het net mee inzwezen. Ik wil wel even wat nice nemen, wat wij heel graag willen. Ik ga onjong van, wij zullen heel graag willen dat er een fonds komt, waarin je dus dan yield starten, waar mensen een gebruik van mij te kennen. Het zal een soort revolving fund zijn, waar yield waarin weer waarom komt. Dat mensen dus. Haha, ho, ik ken hem nog net. De gele kaart. Ja. Nou, Samal hoeft het nog, ik ben net doof. Hazelaar van de Warrenpartij, is het maar. Het gaat helemaal de verkeerde kant op, wat mij betreft, deze discussie. Natuurlijk moeten we zo snel mogelijk van het gas af. Maar wat je vooral merkt als je zo'n discussie voert, dan is het net alsof dat iets verschrikkelijks is. Alsof we van het gas af de rampen over ons uitgestort worden. Wie dat wat jou jet had, dat had ik net jet, hè? Ik vind niet dat er op dit moment voldoende wordt geappelleerd aan dat van het gas af dus fantastisch is. Dat dat dus kan en dat dat dus heel belangrijk is, dat is tegelijkertijd fantastisch. Dit wie die hier in de volzin. Heel graag. Ja, zo streng wil ik niet weten. Meid je op punt, maar wel even krachtig. Het kost geen geld. Het kost de burger geen geld. Het moet zo dus ook geen fonds. Het moet zo ingericht worden, en dat is het nieuwste plan, is dat als je je huis wil energie-neutraal wil maken, dat je dat geld van de bank krijgt, dat je daarmee energie bespaart, dat je energierekening lager wordt en het verschil, dat is precies het wat je de bank moet betalen. Dus het kost je niks. Mooi, nou, dat is een mooie oplossing. Dank u wel. Jij ook hier kaart, het is voorbij. Nou, nee, daar hoeft de stoel net voor, maar... Nee, maar volgens mij is Alex in de war, want het ging over nijbouw. En we hadden het over isoleren en huizen, bestaande huizen vrij maken. Het gaat erom bij nijbouw. En dan maar we zeggen, probeer daar zitten we weer in een compromis. Ja goed, het ging hier ook wel even om een beetje verder. En hij zei van, je moet dat net een negatief benaderen, want het kan ik een feestje wezen en het kan mooi wezen. Als je daar een soort uitdaging in zocht om dat in je gemeente misschien een beetje bovengemiddeld weer te maken. Oh, dat spreekt hij wel rond in. Ja, precies. En daar wie ik correct maar begon, dat ik zei van het zou mooi wezen als we daar maar dat wij een fonds creëren kunnen, en maar dit soort initiatieven gewoon betellen worden kunnen en dan wordt het in die
hier een feestje. En dan zorg ik ervoor dat we zo gauw als mogelijk zelfvoorzienend worden. Want dat is het punt. We moeten net alleen van de gasaansluitingen en van het gas, we moeten zien dat wij de huizen zelfvoorzienend maken. Mooi opslag, mooi energiebesparing, isolatie en mooi wien en alles wat we maar bedenken kunnen om dat te doen. Zinnen net te vieren. Nou ja, ik krijg het idee dat hoe langer je hem steen, hoe meer je hem mijn vriendjes worden. Ja, maar volgens mij leven wij net zoveel uurlijker op dit moment. Dat is ook helemaal geen probleem. Hij zat de donder weg. Alleen maar Tadian. Oh, de vriend maar toch even niet in denkt daar aan. Dat er het mis hier. Ja, dat is heel... Ja. Nou, man, ga maar gauw zitten, want ik ben misschien ik wel horen. Ja, er zit hier rustig op zijn beurt te wachten. Die denkt, ik zet mijn gele kaart net in. Nou, dat hoeft ik niet. Dan krijg je vanzelf een beurt. Nou, zo is het dus. ELP is ik van mening hè, dat we hier draaien heel hier, dan staan we waarschijnlijk weer met de volgende gemeenteraadsverkiezingen. Dan zitten we dan gewoon met z'n allen aan gas, hè, want zo snel kennen we net. Maar wat voor u is belangrijk is eigenlijk een ding. De nieuwe infra, daar hebben we het krijgt voor nieuwe huizen. Wij zouden eigenlijk wel graag willen dat de infra er wel komt. Dat er geen gas meer opkomt, dat is natuurlijk al ver besteld terug Den Haag. Maar de infra moet er wel komen. Want we hebben alleen maar zonnepanelen en we dit en miemoensjes en oh ja leuk. Maar dat moet eigenlijk een keer opvangen worden. En dat kennen we dan net, dus er wordt aan zijn waterstof van maken. En die technologie die leidt al heel dicht dat het eigenlijk werkelijkheid wordt. Dan kun je met dezelfde cv die we nu hebben, oorspronkelijk erin, dan hebben we lekkere warmte en dan CO2-neutraal. Nou, zo. Ik hier door professor dokter Talsma hier, maar die weet precies hoe het komt alweer. Nou, ik vind het jammer dat Johan al zo ver zit op die waterstof. Want volgens mij ben er veel meer mogelijkheden. Dan kom ik de hele andere dingen aan. En dan denk ik, waarom zou je nou een stelsel lezen? Omdat misschien waterstof komt. Een leidingje, dan leidt het er maar vast. En dat er dan wat er terug in de maat, wel letter wel wat er terug in komt. Het kost het niet extra, Braaksma. En als je letter... kom op. Gratis dit leidingje even lezen vandaag. Nee, maar Pieter, dan wist wel hoe dat zit. Het zit er nou ook bij een luister. Als je letter in, als de huishoudens letter alsnog beslissen willen om alsnog een waterstof te hebben, dan zullen de dikken weer iepen maken, ga je dubbele kosten. Nou leidt het iepen. Jawel, maar je hebt geen waterstof nodig als je nu al over oplossingen in huizen. Er bent al genoeg huizen die zonder waterstof zijn, maar warmtepomp en... Ja, maar daar zijn we hier heel door te praten. Je moet maar net te pletten, je tussen niet. Maar luister, we kunnen dus al even een illusie voorhouden. Van de week hebben we overveel in Drenthe, er wordt gewoon weer pompt, we houden gewoon gas. Dus ik bedoel maar even te zeggen, wie moeten dan, was je die mensen die nog zo lang aan het gas blijven, en dan wil ik echt dat die oude mensen ook alsnog letter weer zeggen kunnen, wij willen ook waterstof hebben, dan kan het gewoon tot hetzelfde leidingje, helemaal geen probleem. Nou, oké. Mooi. Nou, het is een handelsman en toen hij dus zei van dat hoeft neer te kosten, toen dacht ik, hij had nog wat van die warmtepompen lezen en die gooit er even de handel in. Oh, die was net haar. Ja, FNP wil ik nog even wat zitten. Ja, we hadden een energietransitie. Wij als FNP hebben in ons programma, wij zeggen van, wij beginnen bij mij eerst eens tegenbij. Dus eerst de huizen, de skills, zeg maar. Nou, dat moet eerst zo goed mogelijk geïsoleerd worden, HR++. Nou, zien je hoe dat ook gewoon. Maar wat willen wij? Wij willen een energieduurzaamheidsfonds. En die willen we in ieder geval van de yielden, die eventuele yielden, die opbrengst van de Eneco-aandelen, die willen we daarin zetten. Waarom? Komt uit energie en willen we ook weer waarom je aan onder burger in energie. Zo. En maar dat komt dus van gas. Nou ja, dat is wel gasgeld, dat is correct. Maar dat hebben we dus, zeg maar, de laatste 40, 50 jaar gebruikt. We vermarken dat nou en dan zeggen we van, zet het weer waarom in het doorzaamheid. Ik heb er dan ook nog wel wat bij bewaren, nou dat het toch zit. Bij wil je? Nou ja, ze gaat erdoor dat er bij Ten Aard wel wat zit. Ja, klopt. Nou, daar ben we in ieder geval zien. Je wilt wel uit aan de inkomsten, maar... Nee, ik ga net door inkomsten, we gaan door die aandelen. En die aandelen die hadden gemeenten zijn van die verkeer we. Nou ja, en laten we daar in ieder geval aan de doorzaamheidsslag direct mee doen. Als het gas in het west hier, dan wie er net zo vol of tjinnes, goed wel? Oud. Ja, daarom. Oh, je zit alweer in achter me. Nou ja, we kennen de illusie Ten Aard, hebben we vast ook wel bij, Helje. Dat wordt gewoon behoord, ja. Dat weet ik zeker. Dat gaat gewoon trouwens. Maar we moeten zorgen dat we voor aan tafel zitten. Dat we het beste voor onze provincie, voor onze gemeente eruit helpen. Dat is helder. Lid ze dan maar behoren? Dat wil ik nog even zeggen. Behoren door ze toch. Dan kunnen we net zien houden. We kunnen al Europa. We cateringen onder hek en we door dit, we door dat. Nou, als toch mij doet, dat helpt wel. Maar, ja, maar ik wil net mij doen, want ik wil heel graag nog gas broeken. Oké, ja, het is niet flauw. Maar door mij is eigenlijk wel simpel, wat ik naar de laatste stelling van het schoft. Bloot ik er gezellig bij. Dan mij is er even
Even helemaal uit in comfortzone, wat mij onbelangrijk. En Luwe Sietsma komt er ook bij. Gelukkig, wat we hier kwalijk nog jet. Wat denk je, laat ze maar wat gebeuren, wij worden toch wel de grootste. Nee, dat zie ik net. Oh. Sarokant ben ik net. Nee, maar je had net het idee van, daar wordt van alles, Rob, daar wil ik wat toe zitten. Nee, maar op dit moment net. Ik bedoel, dat komt wel. Dat de bescheidenheid, dat zie het jou. Klopt. Ja. Nou, de stelling dat wij het met deze beide mannen nog hebben willen, dat is de gemeente moet de komst van een koffieshop mogelijk maken. De gemeente moet de komst van een koffieshop mogelijk maken. Ben je een roker? Nee. Is je een roker? Ik heb vroeger ook dus een politie, maar nou net meer. Nee. Maar nou, het politieke antwoord, moet er een koffieshop komen? De koffieshop komen, maar we natuurlijk eerst weten dat de vraag niet is. Maar wij willen graag de nuloptie bespreekbaar maken. Nou is gewoon helemaal niks bespreekbaar. Maar we moeten natuurlijk wel zien van de vraag, er is vraag. Ja, de nuloptie bespreekbaar, maar dat kan je niks killen. Vind je hem dat er eigenlijk in elk geval de kans wezen, maar dat een ondernemer dat zit en zegt dat hier een koffieshop komt? Ik als ondernemer zei dat ja. Mooi. Nou, dan mag net meer zeuren hoe dat nuloptie of zo. Maar Jim Wollewol, wat vind je Jim? Wij binnen het Sjen. Ja, wij binnen het Sjen. Ik zit zelf in het onderwijs in elke jaar dan hebben we... Dan ben we bezig met de band om voorlichting, gezond eten, kraanwaterdagen, fruitdagen, neem maar op. De gezondheid die we convenanten we tekenen. En dan geven we hier in Dokkum een koffieshop beginnen. En dat vind ik een slecht teken echt voor de jeugd. Ja, het hoeft net per vast in Dokkum, maar het ging even om de gemeente. Wat weer dit nou van gerop en geraas? Ik moet er een op reageren. 3 of 4 vergaderingen hier de fractie van Dokkum, het CDA, hier van de kopstukken. Dongeredeel, ja. Ja, Dongeredeel. Die zijn van, we moeten ons eigen sluiten, we moeten er niet op mij praten, want het is niet met Sjen te houden. Dus ik vond het wel heel wonderlijk dat het voor zei nee, want toen had ze min en meer om we wel aan ze praten erover. Ja, maar dat wie een van de soldaten en Joop in de baas en Joop zit van het gebeurt net. En wij hebben een verkiezingsprogramma en daar staat het duidelijk in. Ja, dus wij het draait nog wel eens wat zeker. Het draait nog wel eens wat bij het CDA, dus... Nee, maar we moeten er net alleen nog een grap komen, want dit is een belangrijke zaak. En dat vind ik Jim als gezinspartij. Ik eigenlijk direct mensen die ervoor binnen zitten, doch het nou maar vol. Ik al ben je eigenlijk op het broeken van die middelen Sjen, maar dan heb je er zicht op, dan kun je het controleren. Ja. En nu gebeurt het, ja, stiekem. Ja, en het is nog stiekem. De zaak is gewoon, het klopt net van die koffieshop. Aan de voorkant, dan wil het prima regelen. Mensen betalen en BTW en belasting. En het komt stiekem om de achterkant binnen. En daar gaat het dus verkeerd. Dan krijg je een apart circuit binnen. Ik een criminele circuit. Jongen, even het saai zoals jongen. 18, 19 miljoen gaat er in Brabant om. De burgemeesters die binnen, het gaat niet alleen over wiet, maar ook over pillen. Die bent ten einde riet hoe het circuit gaat. Dus ja, dat achterdoorbeleid, dat is een oor verhaal. Daar moet je dan misschien met Siebrand nog maar eens even op bellen, want die kende mij wat ontwaan. Ik denk als hier iets dwaan was, dan maar de hele wetgeving oors, maar met deze wetgeving nee. Maar je bent net gevoelig voor dat argument van, als we in een koffieshop hebben, of 12 mij kent wat schillen, maar dan hebben we de taffershow op, dan weten we wat er gebeurt. Ja, en dat is een illusie. Het blijkt gewoon echt uit de praktijk dat er altijd een waas van achterdoor criminaliteit ontstaat. En dat gebeurt net bij die mensen die dat stiekem wij uit de auto raamke je dan gebeurt dat al je net. Ja, maar laten wij dat nou tasten als vergunning zijnde. En mag de gemeente dat willen? Ik vind dat nee. Nee, dat is helder. Je moet het eigen sluiten, heer Sietsma. Want we hebben van de week een squallendebat genomen. En waar het zelfs dat de leerlingen al doen, dat zelfs in het kerken wordt al dealt. Zo 4 baby in Nederland al. Nou, hey, ho. Nee. Ja. En zo slim is het al. En het is ook als ik eens zeg van, of het via de dealer, zo noem ik het maar, want het is dan illegaal via een dealer, extra strafbaar. Maar diezelfde dealer die komt mij een kofferke. En onze jeugd die wil wiet hebben. En wat krijgen ze mij? Dit feestspeeltje. Maar je ook één proberen, want dat is lekker. En de volgende keer wil ze meer. En dan hoeven ze die wiet net meer. Als ze alleen nog wiet krijgen kunnen, op verdoen van een ID-kaart, dan is er helemaal niks te redden. Dan heb je het probleem in de macht. Ik denk dat het een illusie is. Nee, ik denk dat het een grote illusie is. Want als je denkt van, nou, er wordt die wiet weer teelt. Nou, ik ga vroeger hier in Dokkum op squallen zitten, 40 jaar alleen. Ja. Ik zit op de Pabo. Nee, doe ik. En toen gebeurde het echt al.
Dus het is van alle 10. Alleen de matten wij dat... Praat van jezelf. Toen gebeurde het echt al. Dus het is niet alleen van deze tijd, het is van alle 10 gebeurt het al. Moeten wij dat als gemeente reguleren? Antwoord weer nee, maar bij die krijg ik het idee dat je net over Dokkum en Noord-Friesland praten, maar over Sodom en Gomorra. Nee, we moeten het is een maatschappelijk probleem. En daarom zeiden wij van, wij willen graag een koffieshop, mits daar behoefte aan is, maar tot 18 worden. Maar we willen zero tolerance op harddrugs, want daar ben je absoluut poer op zin. En dan moeten we het eigen net sluiten. Het is een dat is naïef. Ja, dat is naïef. Dat is naïef, want dat lijntje tussen soft en hard, wat nou als softdrug verkocht wordt, dat ben eigenlijk al harddrugs. Als Tjos naar de verslavende stof die erin zit en de vergelijkt het met Cianilin. Ik ken een man die had een koffieshop en hij lees in mijn praten west. Die had een klant, denk ik. Nee, ik ben geen klant. Maar die man, die man die had gewoon 50 klanten. Altijd weer. En hij zei dat in net van, er zijn 7 die proberen wat nee, er zijn mensen die broeken het altijd. Er zijn mensen die broeken het omdat ze reuma hebben. Er zijn mensen die broeken het omdat ze er rustiger van worden. Die hebben ADHD, die wil die rotpelen net hebben, die broeken dat. Ik vind gewoon dat die mensen met de mogelijkheid krijgen om dat te helpen. En willen jou ben van de dag de gele kaart. Ja, bij deze. Ik ben het heel stuk van zaak. Ben het mij... De jager van de ChristenUnie, hij had er net zo vol antwoord wezen, daarom zit ik het er even bij. Met alles maar eens, maar op dit stuk van zaak ben we het totaal oneens. Wie wil de jeugd van de drank houden, wie wil de jeugd van drugs houden en gewoon verdroken. Ja, aan de ene kant timmeren de winkel hartstikke dicht. Aan de voorkant en achterkant hebben we erdoor wagen weer hier hem terug. Dit soort dingen te stimuleren. Ik vind net dat dat een taak van de overheid is om de jeugd de mogelijkheid te aan om daar een broek van te maken. Dan moet ze het maar stiekem dwaan op plakken en bij hebben dat je een tafeltje op Nee, helemaal. Nee, er moet volle meer een folie achter neer. Het wordt oerenbroek, dat weet ik wel. Je komt het oeren nergens het zien. Op een gegeven moment ga ik het zelf ik ondervonden. Ja, naar die plak. Dat je naar huis fietsen en dan op een gegeven moment show je daar gewoon jeugd, show je de deal. Er komt een auto aanrijden, de rutje gaat hier, er wordt een spul wat roeien, wordt betalen en gaat weer voort. Ja. Maar het is net een illusie dat je zit van wij schreeuwen op dat we dat hier net willen. Dat het dan niet net gebeurt? Nee, maar het volle meer handhouden. We hebben zo als het in Dokkum tas niet in willen, maar dan werden dan net in Kolm. En we hebben dan net in Hol. Ik kan je wat vertellen, het wordt in jouw tas stien. En er zijn Dokkummers die daar wel eens komen. Ja, dat ben ik helemaal eens. Maar hier wij hebben altijd een drempel om daar te komen. Natuurlijk, het komt direct in. En dan denk ik van de volle meer achter ons zitten. Ik kom hier weer even, want we hebben die mensen in de zaal net. Nou ja, daarom weet je wat ik zo vernuiverend vind? Het CDA landelijk, die is al maar bezig met proeven. Hè? En dat pakt op sommige gemeentes hartstikke naar berg uit. Dan kunnen ze maar die proeven, maar dat geld wat de binnenkap kunnen ze weer in de mierskap steken. Dus het is 2 keer. Er wordt BTW op betalen. Er wordt legaal wordt het naar de meesten tappen. Want Jim praat al maar hoe jeugd. Maar dan ben ik er nog meestal 50 plus, 60, 80 die ik wiet roken. En een tevreden roker is geen onruststoker. Ja, dat moet ik maar even zeggen. Ja. Ik zelf vind dat het systeem, maar de huidige wetgeving is absoluut net goed. Het komt crimineel binnen en het wordt gewoon maar BTW verkocht. Ik denk dat de politici in Den Haag en zelfs Europees eens een keer onderslag moeten om dit te reguleren, maar net op deze manier. Ik zou zeggen, bel je Siebrand even, want het is nou skoft. 20 minuten, gaan we even skoft, even pisje, even smoken misschien, een kopje koffie drinken. Oh, wacht even. Het is haast skoft. Nou. Braaksma mij nog even het laatste woord voor het skoft haar. Nou, ik zit te praktiseren en Joost zei het is een achterdoor en goed regelen. Maar ik begrijp als dat goed regelen wordt, dan ben je voor. Nee, ja, maar je krijgt... Nee, dan nog net. Nee, dan nog net. Kleer. Kofje. Dat kent trouwens daarachter, maar dat ken ik hier voor. Dus plak er nog.
Is het echt zeker, zeker. Goed gereedschap ging het onder mijn dak. Maar als de mijn spiegel... Als de mijn spiegel ziet je mast is doen, hè? Ja, maar dat was geen. Hallo. Wij gaan even koffie drinken. Zeg je het? Zeg je het? Dat ben ik dan uit.
Dat is meestal door een 10 minuten komt het wel los. Dus ik zou zeggen, drink je een laatste slokje koffie op. En kom weer weer op in de zeel, want er schiet vloer weer om te komen. Doe je? Doe je? René Koster. Ja, geweldig. Ja, vind je het leuk? Ja, ik vind het wel wat mooi. Ja, ik vind het Ja, ik ben blij dat dat Nee, maar dat is hartstikke goed. Ik vind het idee om er een beetje wat dong in te krijgen, wat kracht. Ja. Ik vind het Als de opslag slagen is, dan ben ik op de opzet slagen is, ben ik blij. Ja. Omdat het nog echt nog 2 minuten, meisken. Nog 2 minuten. Dus wat eerst in de roef komt, had kans van plak. Nog meer. Kan je toch weer even tiert hoor? De heer Hazelaar is ik onderwijs. Ja, daar komt er al aan. En de rest ik. Wil ik even weten hoe het zit met voetballen of kent je hem niks killen? Nee, net zitten. Want wel wissen, ja. Nou, ik weet net als het witte worstje. Hè? Na 4 minuten stier Nederland met 2-0 achter. Met beide poorten op de groen. Maar ja, we houden het België-scenario even aan. Die stien niks aan, maar met 2-0 voor. Ben je er al je weg? Goeien bij de tweede helte van deze mooie pot, zoek ze willen.
Mooi dan er weer bij binnen, zie ik je gauw het laatste plakje op. Want het idee wie om een uur of 10 de boel vol uit te ronden. En dat kan natuurlijk alleen nog maar dat we op die beginnen. We hadden nog een tal stellingen en ik wil dadelijk ook nog een paar orenzaken met deze list Lucas Bedel. Even rustig jongelui. Maar de flesjes wetter van de heren en dames politici, die zijn haast leeg. Dus als de catering je van wat wetter tafvoers waar je kan, dan zullen ze dat graag willen. Dat is even een dienstmededeling tussendoor. En verder, dat vond ik wel, dat mag ik even vertellen. Want ik helde je kreeg een bakje koffie en dan kwam een mevrouw en die lutst me even onder de arm. En ze zei, ik zie het thuis van de televisie. En ik moest oppassen. En ik zeg naar je debat. En toen kwam mijn ben, kreeg wat jij er thuis dat ze van doel winnen. En toen zei ik, nou maar je het maar oernemen, want ik wil er even heen. Ik wil er even bij wezen. Nou, wat een mooi compliment, hè. Ik weet net hoe vaak had die politici dat jet had, maar dat is toch maar even mooi, hè. Nou ja, fijn. Mooi dat die mevrouw er ik bij is. Mooi dat Jimmer gewoon ik al even bij binnen. En ik voor de dames en heren thuis nog even het rietje bedel. Want die weten misschien net omdat ze letter inschakelen binnen waar nou is. Johan Talsma, geen even steen. Ja, dit is Johan Talsma. En hij is listloeker van de ELP. Ga maar waar zitten. Ja, dat denk ik mij voort weer optreden, maar hij is net. Zij is net. Griete Skaarstal, listloeker van de Partij van de Arbeid. Dat is Griete. En dan heb ik nog Jouke Douwe de Vries van Zin. En dan heb ik nog van de ChristenUnie Klaas de Jager. Ja, ik bouw de spanning op. Je toch, hij weet net hoe die mooi is. Nee. Ja, nou, hoe zeiden we? Koonstra, hè? Ja, Koonstra. Koonstra. Ja, en het wie net Koonstra. Bart, maar Bert Koonstra van de FNP. Ja, klopt. Luwe Sietsma van het CDA. De man die ontnood zei dat hij het minste zijn had, maar waar je misschien wel de meeste stemmen krijgt. Het zou samen kennen. Je weet dat net. Maar nee, nou ja, we zullen het nog zeggen. Soms een soort woorden zei ik net altijd alles. Gemeentebelangen, Pieter Braaksma. Ik ben dat members even naar de stemmen. Nou, ik weet jou door die eerst maar even deel. Jelle Boerema van de VVD. En Alex Stazelaar van de Waddenpartij. Nou, ze zijn al hier weer van de partij en wij zetten nog even terug met uw stellings. En dan, dat is ik altijd wel leuk om dat er nog even bij te pakken. Ik wil je graag Jouke Douwe de Vries en Griete Skaarstal hebben. Die ook mooi in het midden staan. Ik wil wat rechts en wat links komt. Oké, rechts en links. Maar ja, voor de kijkers is het correct hoor, dus dat zei ik al, je weet niks. De stelling die ik aan je val is de volgende. Horecabedrijven beslissen zelfs wanneer ze dichtgaan. Horecabedrijven in deze gemeente beslissen zelfs wanneer ze dichtgaan. Jouke Douwe. Nou, wij vonden dat wel graag zien. En waarom? Wij zeggen op oren plakken dat er al je proeven dienen worden. En ik op plakken werd het al heel lang. Wij zeggen daar ook dat de oerlijst verminderen wordt. Dus wij zijn van ja, dat zou goed zijn om bijvoorbeeld een proef hier in wat is Friesland te doen. Om te zien dat dat hier ook van tussen doet. Dus net wat we dadelijk invieren, maar eerst een proef. Wij zullen eerst een proef doen, en dat zie ik op meerdere plakken. Kun je goed zien van hoe dat uitpakt. Want wat is Friesland is bij Grains net. Hè? En Grains heeft het al 30 hier en mooi een heel soort succes. En wij zullen wel heel graag dat eerst eens bezien willen. Maar we zijn van ja, zij is net voor het nee, het is zo'n initiatief. Laten we zien dat dat wat opsmiet. Zei de Partij van de Arbeid voor het nee? Nee, deels sluit ik me aan bij een onderzoek, want dat moet natuurlijk altijd. Echter, wij in eerste instantie zeggen, wij zijn toch wel voor het aankadering van de sluitingstijden. Stoelt op meerdere redenen daarvoor. Ik had toetst, bijvoorbeeld bij u in het dorp van Gooi en dat nog eens ouders. Mensen die op route wezen zeggen, ja, het is nou om 2, 3, 4, 5 en tot 6 zo'n uur hebben lest. Wij zoeken dat toch een vers tierstip en dan komt inderdaad wel iedereen dan waarschijnlijk op stritten. Ja, maar waarom moeten de tijden tot 's morgens betiert terugrennen? Hè? Hoe zit het met veiligheid, de toename van de alcoholconsumpties? De leukste gasten bleven meestal net tot het laatste uur. Dus ja. Hey. Ja, okay.
Ja, ik denk dat we een heel lang met elkaar mee kennen, want alcoholmisbruik bij wij natuurlijk ook het zin en wij willen natuurlijk ook, en ik denk dat daar ook trouwens de horeca zelfs ook een rol in had. En ook, als je deze proef doet, en dat zul je ook in Grijnsland en in Grijnstad, dat ze zeggen van ja, daar had ik een heel goed doorbelierd, hiet het dan. Hè? Dus de meesten bij de door en die doen een goede uitgeleide. En ik denk dat en ik ingeleide, en ik denk dat dat een hele goede is. En wij denken van nou, we zullen nou eens altijd hier wat opsmieten kunnen, want hele ploegen in één keer op stritten, ja, dat jouw te ek hier nog wel eens wat oorlijst. Oh, ja, ho. Er wordt kabaal maken, net safvolle, maar de gele kaart wordt uitdeeld. Jelle Boerema, zit het maar. Nou, ik wil toch wel eventjes reageren op Grieter Schaafstal. Want die zegt van, nou, die heeft toch wat moeite met gewoon dat je de openingstijden loshaalt. Maar ik denk dat het heel belangrijk is inderdaad, Jacques Douw gaf het ook al aan. Ten eerste inderdaad, dan komt niet iedereen gelijk op straat. Taxibedrijven kunnen al die bezoekers niet in één keer verwerken. En aan de andere kant is ook zo, weet je wat mevrouw Schaafstal geeft. Die legt heel erg de verantwoordelijkheid bij de horecaondernemers. Maar het is natuurlijk niet zo. Als de ouders hebben daarin ook een belangrijke rol. Die kunnen ook afspraken met de kinderen maken dat ze om 2 uur thuis zijn in plaats van 5 uur. Dus wat dat betreft moet je niet de verantwoordelijkheid alleen bij de horecaondernemer leggen, maar ook heel druk bij de ouders. Ja, nou krijgt de ene joker een gele kaart van de orenjoker. Dat maakt net maler worden. Maar goed, zo werkt het systeem. Is het nou? Ik wil een beetje op tafel hier. We hebben het maar hoe de steden en zo. Maar we hebben 52 dorpen. Het dorpsleven, die heeft 1 of 2 keer in het jaar, soms 2 keer om het 2 jaar, hebben ze echt dorpfeesten. En het is heel wichtig dat mensen daar gewoon staren, gewoon een huis te kennen. Want als je om 2 uur 4 of 5.000 mensen, of hoeveel trek maar binnen, in één keer als een steltje keien naar boetes komen, het er nooit goed geweest. Plus, dat wij in de steden vinden, als je verspreiding hebt van de uitgaansgelegenheid, nou is zo van mensen en deurbeleid, moeten wachten tot het gebeurd is. Maar de eetgelegenheden, die mag je dus ook niet meer langer. Je kunt verspreiden dat het makkelijker afgevoerd wordt. En gewoon heel duidelijk, moeilijker is het net. Helder. Ja, dan mag ik nou een frikandeltje speciaal krijgen. En als je al je dagen de kroeg uitmaakt, dan mag je heel lang wachten misschien daarop. Maar is het nou de taak van de gemeente om dat soort dingen te sturen? Mij net zitten van, wij kennen dus als oerhiet wel mee oren dingen dwaande houden. En hoe let dat een kroeg? Tegen die het lid alsjeblieft die ondernemer dat zelf bepalen. Nou ja, dat zeggen wij, zo'n wij graag in een proef zien van hoe dat uitpakt. En wat vind je hem? Even los van wat die proef opsmiet, maar wat is je uitgangspunt? Dus ja, als je daarvoor binnen, maar let het echt heel duidelijk wijzen, dan denk je dat het wat opsmiet. Dan ga ik zijn op oren plakken en shirt dat het wat opsmiet. In de zin van het zingen en van oorlijst. En ik denk dat je daar goed naar zien moet. En de principiële vraag van, had een gemeente daarmee te bemoeien? Hoe wordt die dan terug hier beantwoorden? Nou, nee dus, want als je liet dat vrij. En dan kun je dus echt besluiten trouwens om jij er tegen te gaan, hè, als eigenaar van zo'n horecagelegenheid. Want er wordt nou zo van, ja, het gaat tot de nacht en morgen daar. Maar je kan ook zeggen, en dat zullen ze in Grijns ook, dat ze zeggen van, nou, de gewoon kroegen gaan al jij er tegen en de oren die ben langer riepen. Maar dat mij nou ik wel, toch? Ze zeggen toch net, Piet Prins, en hoe mag dat voor jou oren blinder? Ik zit er geen mees meer. Nee, maar er wordt dus wel een eindtijd doen en daar gaat het om. En als je die vrij laat, dan zul je dat er minder oerlijst is. Dat was toch wat meer sturen? Ja, zeker. Ik denk dat ik vanuit de expertise hierover mij kan discussiëren. Dat is vanuit de rol van de gezondheidszorg, van politie, van ambulance. Als je daar op het internet nog ziet, politie is net een absolute voorstander van het vrijlitten van het tien van de horeca. Ten eerste, op een spoedeisende hulp komen de meest lastige gevallen om zo'n uur 's morgens komen die binnen. Omdat die ergens wonen willen langs de kant van de dik. Omdat het onbeperkte consumptiemogelijkheden niet houdt. Kan ik langer trokken word ik oren drogeermiddelen weer daarbij inzetten om het langer te kunnen volhouden. Vormt dus een gezondheidsrisico. En daarbij komt naast, je had inderdaad over het probleem maar dat een soort mensen op stritten te lonen komen. Laten we maar z'n toch eens even zien, er zijn taxicentrales. Misschien, ik ging vroeger naar Belgium, naar het Hof van Holland, en weer een borrelbus. 3 uur je tegen die 11 jaar, een week ongeveer 1000, een beetje afhankelijk van de route. Laten we op die manier, dan is het voor de jeugd echt mogelijk om voor een betaalbaar tarief bijvoorbeeld naar een oordwarp te. Dus ik denk dat er voor de werkgelegenheid ook nog een oplossing leidt en een mogelijkheid. Dus ja, ik ben er wel nieuwsgierig naar om dat onderzoekje met ondernemers. Oké, dan moet er dus wat onderzocht worden. Ik zocht ik even achterbij. Ja, dat bloot gewoon de hele jong steen, hè? Ja, ik heb wel een antwoord op. We hadden natuurlijk die regeltjes net zo Bob Tuttley, hè? Want we willen maar overal voorop rennen. We willen dit, we willen dat. Maar ook de horeca, die hebben we natuurlijk ook een beetje meer volgens Jan. En het is gewoon zo van,
we hebben wel de horeca, hoe de drankgebruik, dat het er al even van komt. Maar met 10% van alle drank wordt gekocht in de kroeg. Al die 90% is dus in de supermarkten, krijg je bier voor 8 euro, gaat hij maar. En dan komen ze als mooie kroeg in. Dus om te zeggen... Maar is dat net zo omdat de trend van de jeugd is worden om tolvoeren s'nachts nog een keer op paard dat er voordronken wordt en dat ze vervolgens dronken aankomen in de kroeg. En dat tijdens ze volle meer wordt consumeerd. Nou, als je smoordronken aan de kroeg komt, dan heb je daar een portier te staan en die zegt je kan beter op bed gaan. Dus die dronken mensen die jou het betuttelen, die komen net in die kroeg. Ja, maar daarom je sommige kroegen soms echt dicht, hè? Ik bedoel, daar moet op tas worden en die verantwoordelijkheid laat dus ik bij de kroegen. Als de kroegen tegen dat is een maatschappelijk probleem. We hebben het krijgt gewoon aan, daar hoeven we het naartoe te hebben. Het gaat er gewoon om. We leven in 24 uur economie. We moeten gewoon zien met z'n allen. We moeten het beste van mij zien. Het is net alleen de kroeg. Ik vind dat een supermarkt, die moet ik 24 uur niet maaien, als er dat wil. Er zijn mensen die nachtwerken, die werken bij Helm in de koekjes, die komen wat op, verrek ballen vergeten. Nou, wat zou het mooi zijn dat er een nachtwinkeltje is, of nee? Ja. Nou, ik denk dat er andere ondernemers binnen die daarin springen, dan ja. Maar nou jij dat krijgt, en dat ga ik inderdaad juist was jet, dat eigenlijk het gaat ik net eens meer zozeer om bier en bij festivals al helemaal wat meer. Want dan drinken die jongelui alleen nog maar wetter, want dat past het best in combinatie met pillen. Nou begint jij er al hoe sodom in Gomorra, maar hier ik nog nooit van jet. Dat klopt. Dus een groot tandnemend probleem, kost weinig, een soort plezier van meer mensen. Maar een heel erg gezondheidsrisico. En de jeugd werd echt net wijzer maar bezig binnen West. Dus er werd jongsled net alleen nog maar een heel bot soep. Terug gewoon mensen, maar terug horen misschien alleen nog maar wetten dronken, maar ik nog wat over. Ja, klopt. Dus hoe ik een stringente eindtijd voor de horeca daar een probleem oplossen? Nee, ik denk dat dat in preventie en voorlichting zit. En daar luidt een schone taak voor u als gemeenschap. Om daar openheid en de horeca zelf, ja zeker. Ja. En het verantwoordelijkheidsgevoel van de horeca, hoe kost dat in wat is Friesland? Ja, dat is een lastige vraag. Dat kan ik net inschatten. Ik vind wel, wij gaan heel druk zijn. De horeca had daar ook een rol in en pakt die rol. En ik ga correct neemt het doorbeleid, zorg je dat je mensen op een goede manier binnenkrijgen en op een goede manier weer voortgaan laten. En dan kan misschien een losse eindtijd helpen, maar dat met onderzoek dan eerst uitwijzen. Duidelijk. Ja, en dat viel ik voor het onderzoek. Zeker. En ik viel ervoor dat de heer Talsma de kroeg 24 uur niet krijgt. Dan ga ik met Talsma 24 uur in de kroeg zitten. Oh, was dit nog even... Kom er even bij. Ja, ik weet net wat je van vinden had, maar dan woest graag een keer 24 uur met Talsma in de kroeg zitten. Dat nog voor elkaar krijgt, dan maar we daar maar eens even maar zitten aan ook weer. En wat woest die 24 uur dat waren? Ja, misschien dat we dan maar elkaar tot een oren gedachten kunnen komen. En dan moet dat derde hier nog even, want volgens mij kan het in een bepaalde gemeente keer nog steeds, dus dan moeten we dat vreed maar in papiertjes ook zeggen. Oké, nou. De details moeten we er vierde maar net bij hebben. Het is helder, althans van de mensen die we jet hebben, die zitten van nou een onderzoek zo wil wat wezen. Binnen er horen mensen die het haar over alcohol, horeca gelegenheden en nee, sluitingstijden uitlitten willen, dan net. Dan had je graag nou bij me de heer Alex Hazelaar van de Warrenpartij en van gemeentebelangen Pieter Braaksma. Want dan zitten we er eens even hoe ha. Hazelaar komt van Holwert, dus mooie aanleiding om daar even over Holwert om zee te praten. Dat is toch een van de majeure projecten die het komende wij is. Waarvan in de begintocht waarvan, nou dat wordt natuurlijk nooit wat. Maar werd staren gewoon hield hij het meer potjes van zitten van nou, er kan wel wat yield van us hinnen. Dus het zou samen wezen kennen dat dat al je trok in kan. Dat hoor ik er al. Ja, tuurlijk. Je zet een groepje mensen achter, van onderop zeggen ze dan. Maar deze drie mensen die laten net los en daar is een ambtenaar van u bij belutsen. Nou, die weet volgens mij net niet meer beter. Dus dit komt helemaal goed. Nou, als Holwert voor je hem graag keren, denk ik. Ja, ik denk dat ook. En ik kan me nog van herinneren, 5 jaar geleden, een van de eerste bijeenkomsten in het MFA, Multifunctioneel Centrum. En daar zaten 500 dorpeleden, wild enthousiast. En het is ook een heel goed plan, zeker nu deze 2 fasen, het is opgesplitst. Nu merk je ook dat het draagvlak alleen maar toeneemt. En dan heb ik het ook over het geld natuurlijk. En ik vind het niet meer dan normaal dat de gemeente
Ja, volgens mij heeft Pieter ook zoiets gezegd. Iets van 1 miljoen per jaar, dan kom je op 4, 5 miljoen. Zoiets. Ja, maar wacht, misschien heb ik toch een heel verkeerd idee van jou. Want ik denk van, deze man is voor de ecologie en die is voor het water. En die is voor het stilte en die is voor de natuur. En nou komt er een heel algeheten met een grut hotel en van alles en nog wat. Dan word je dit toch helemaal net ha? Nee, want dat is het namelijk niet meer. Als je nu kijkt naar de eerste fase van Holwert aan Zee, dan is het een zeer kleinschalige, zeer natuurvriendelijke. De Waddenvereniging staat er ook helemaal achter. Absoluut niet op massatoerisme gebaseerd. Er komen iets van 6 vakantiewoningen. Er komt een prachtig haventje. Er komt een vismigratie. Hè, dus in eerste instantie. Ja, allemaal van harte tot uw dienst, maar dat wordt het even. En dan zit je, ja, dit ken net uit. Er moet meer mensen komen, want oors gaat de boel op een fles. En dan moet toch even wat grutskaliger. We moeten dit even wat op. We zijn nog 1 keer begonnen, we kennen nog net meer waarom. Doen we niet mee. Dan maar op een fles. Dit maakt per vast liedskalig. Als deze 60 miljoen op tafel komt, dan gaat de eerste fase door. Punt. Die tweede fase... Punt. Nou, dan is het begin. Dat zeg je ook al duidelijk. En als je A zegt, dan ga je met de rest erop. Ja, want dan zeg je dat is een goed idee. Rondwij om Holwert heen. Dan ontlast je het dorp. En dan krijg je een prachtig mooi gebied waar de auto's net meer terugvluchten. Daar moet je altijd voorwijzen. Daar zijn we ook voor. Maar je moet gewoon heel erg oppassen dat je er niet een trekpleister van maakt die je meer kwaad doet dan goed. Dat moet je, want dit gebied is niet maar op een gegeven moment zit je van Grienel jacht ervoor, we gaan ervoor en dan maximaal. En dat zit er van, nou, wij dit is wat omhoog, we krimpen weer wat in. We willen het of we willen het net. Nee, dat vind ik echt een hele rare... Als je het eens bent met de eerste fase, zeg je daarmee niets over de tweede fase. Dan moet je eerst kijken hoe het gaat in die eerste fase. Daar staan wij volledig achter als Waddenpartij. En dan gaan we daarna kijken wat de mogelijkheden zijn om die tweede fase te realiseren. En daarbij zal, denk ik, in de eerste instantie de financiering van het grootste problemen zijn. Niet de ideeën, want die zijn er. Maar gooi, nou gooi je nou om een centen net mooi of is er eerder wat oors? Nee, puur... Er ben je dan geen terug in. Dat grote hotel ik? Nee, dat grote hotel niet. Nee. Dat zit al in de eerste fase trouwens. Nou. Dat is de wens van Pieter, maar dat is wat anders. In de tweede fase zit bijvoorbeeld wel dat we Dokkum weer bereikbaar wordt uit Holwert waaien. Maar goede bodem. Is dat net bereikbaar nou dan? Nou, net met die goede bodem. Ja, en dat aspect van de tweede fase vinden we ook weer aantrekkelijk. Kleinschalig toerisme krijg je daarmee. Helemaal goed. Maar hij had het hier liedskalig en altijd maar een beetje driegend uit de hand erin. Nee, wat grutterskalen, dan willen de rem erop zetten. Ja. Daar ben je ook net zo van, hè, die rem. Nou, dat weet ik niet. Ik denk, die heel uit een plan. Deze man die gaat net van het grutskalige direct. Er wordt wel over 3000 berden praat. Daar hebben we laatst nekkel in je bank voor. Maar dat vind ik aan de grutskalige kant, 3000 berden. Naast het stal, daar ben ik helemaal mee eens. Maar de bedoeling is dat het door het gebied gaat. Het gebied wordt er in meenemen. En ik denk dat dat onder andere de kracht is van dit plan. Dit plan is eigenlijk alleen net economie. Dat is krijg met het Zuid-project. Dat is waar een economie en waar een ecologie. En dat speelt hier heel bot in. Ze nemen de ecologie hier heel bot in mee. En daarom ken het echt op centraal vlak. Ik bij Alex. We waren wat inhellen door de actualiteit, omdat dat extra yield u Den Haag niet is beschikbaar steld was. Maar de stelling wie de gemeente geeft het uiterste ik financieel om Holwert aan Zee te realiseren. Ben jou ree om je als nieuwe gemeente Volslijn uit te rekken om het mogelijk te maken? Ja, ten koste van. Wat verstoor je onder het uiterste? Nou, dat je belangrijke keuzes maakt waarbij je zit van oren dingen die ik leuk vond, doen we net, omdat het dus heel wat wurdig is dat dit project slaagt. Nou, ik denk dat we sowieso, en dat had de dongerdeelse riet dat nota, en trouwens, verwetterdeel is ook een mooie jongenaam, dat we Holwert een zeestypen. Kalmelo en ik. Dus dan kun je zien hoe breed het is. Ja, daar ben je net zo thuis, maar daar had ik een gemeente hier. Net helemaal weer, maar ik wist net dat die mooie daar gewoon aanbieden. Maar ik in Anno krijgen we er type van. Alleen nog, nou, als maar de regeldeel die daar wezen is, en twee eigenlijk in één, minimaal 4 miljoen. Dus we moeten nog in wezen in onderhandeling binnen de anno wat voor pad men dan nog een keer uit die 20 krijgt. Nou, daar doen we iets best voor. Maar die andere 20 of minder, dat is voor anno en daar zitten wij ook in. Dus ik wil me zeggen, net zo dat alleen een half de zeetrok wordt en de rest net meer. Hij spreekt met mijn tong. Nou, daar moet ik gauw mee ophouden. Dus dan ben je met wel eens, dan maar we even zien dat je nog horen wat hoe zitten wil, dan kan de rest er zitten gaan. Jim dus? Ja, zei je dat? Boerema. Nou, ik denk dat
horen dat zij wel een unieke kans is voor de regio. Als je kijkt naar Noord-Friesland, hè, van recreatie en toerisme, is een hele belangrijke economische drager. Dat laat het rapport van de Friese Academie ook zien. Als je kijkt naar die Waddenkust, in vergelijking tot die Waddenkust bij Duitsland, er is daar eigenlijk weinig te beleven. Dus op zich denk ik dat het een hele goede ontwikkeling is. En u zei, moet de gemeente tot het uiterste gaan, is denk ik ook niet nodig. Een financiële bijdrage van de gemeente, cofinanciering is gewenst. Maar er zijn nog heel veel andere instanties zoals het Waddenfonds, het Droomfonds, Europese subsidies. Het Droomfonds? Ja, dat is een speciaal fonds. Dat klinkt ook heel mooi, maar dat is ook heel kansrijk. En die levert ook bij aan Holwerd aan Zee. Dus het is zeker niet alleen maar gemeenten. Nee, integendeel, er zijn heel veel instanties die bijdragen aan Holwerd aan Zee. En dat maakt het juist sterk en kansrijk. Bert Koonstra. Ja, de FNP denkt dat de toerisme en recreatie dat kan een deal wijzen voor onze omjouwing. Er wordt 1,2 miljard jaarlijks in Friesland besteed aan in ieder geval uitgaven van toeristen. Als wij dat zien tot 50% van krijgen, is dat, dan zou dat je 120 miljoen of meer nog in kennen. En we denken dat Holwerd aan Zee daar een bijdrage aan leveren kan. We profileren dat ik zelf in ons verkiezingsprogramma ecologisch en duurzaam recreëren voor heel wichtig. Ik kan dit een onderdeel in wijden. Louis Sietsma, CDA. Zelden in een project werd dat zo breed droegen is, echt door natuurorganisaties en door de provincie, maar echt tot Riek en zelf door Brussel, wil het stiepen. En dit is de kans om hier in het noorden van Friesland en de gemeente een grote trekker te zetten. Dus en wij zijn hartstikke voor. Nou, waar ben ik dan om te roepen dat je er misschien niks in wijzen kennen? Elke keer ervoor, van links tot rechts. Het verschil zit er dan misschien nog een beetje in hoeveel fases van dit plan willen we hebben en hoe grootschalig mij het uiteindelijk worden. Maar laten we eerst maar eens zien dat die eerste fase er komt. En het lijkt wat dat onbelangrijk misschien de goede kant wel op te gaan. Holwerd aan Zee, daar wil ik het maar even dat allereerst bij litten. En nou Bert Koonstra en Louis Sietsma vregen hier te komen. Dus FNP en CDA. Nou, ik ben mooi tussen. Ja, dit zijn eigenlijk wel een beetje de clubs die het eerst nou uitmeiden in deze regio. Want je zitten beide in alle colleges. Dus nee, ga ik het weer even net goed doen? Kom maar net. Oh, nou, ja. Maar je wilt het wel graag uitmeiden. Ja, maar ja, nee, ik gelijk. Dat is dat. Jim zit er al in. Ja, wij zitten erin. Jim maakt hier al het eerst uit. Nou ja, we doen mijn kwander. We doen als er hier mijn kwander met de coalitie, maar ik zeker bij de oppositie. Want en dat is ook het wichtige van het politiek bedrijf. Je moet mijn kwander met het verhaal naar voren brengen kunnen. Nou gaat het heel vaak over de zorg. En bij gemeentelijk niveau, je had de zorg binnen nogal wat zorgtaken bijkwamen in de aanronde. Dus het is ik goed om te checken van hoe jouwt de gemeente het geld nou uit, als het om de zorg gaat. En ik had een stelling formuleerd de volgende: de gemeente jouwt om zorg net meer uit, als dat het van het Rijk krijgt. Dus de gemeente jouwt net meer om zorg uit, dan dat het ervoor van het Rijk krijgt. Nou, daar ben ik wel in. Ik bedoel, stel je voor, er is een gezin in november en die had zorg nodig. En dan maakt de gemeente zeggen, ja, geld is op. Kun je net maatje. Mensen je altijd voor. Dus ik ben in deze stelling. En ik heel erg in deze stelling. Geld kun je hier net leiden wezen. Dan wil ik hem in mijn oors brengen van wie ben voor deze stelling en waarom ben we voor deze stelling. Je moet het zo beginnen. Dat ik jou dus een opdracht. Normaliter had het 30 miljoen kosten. Het kost nu in principe, ze jou is daar 20 miljoen voor waarom, voor die taken. En wat gaat het dus kosten als overheid in gemeente 24 miljoen. 0,4 miljoen te kwaad. Dan vinden we van Den Haag met die 4 miljoen om bijdrage. Krijgt ze bijvoorbeeld wat in Ljouwt gebeurt en in Almere gebeurt. Want oors zonder oren voorzieningen zonder te komen. Het onder te lijnen hebben. En wat Sietsma zei van, er zal nimmer en nooit zal er een gezin of een band of wat dan ook zal tussen wal en skip belangen. Want daar hebben we gewoon de gemeentelijke taak voor en die pakken we op. Maar we vinden wel van, je wil dus mijn kwarting opzetelen, oké. Maar op het moment dat we dan te kwaad gaan, dan mag ik hoe de brein komen. Nee, maar je wilt even zeggen van meesten gaan altijd voor. En het voorbeeld wie even van in november komt die huishouding en het potje is leeg. Jo had dan nog een oorpotje? Dan hebben we altijd ergens een voorziening of wat dan ook. Dat mag je in ieder geval oppakken. Dat is jouw taak. Dat kan het onderuit. Maar dan doe je dus meer als dat het Rijk eigenlijk middels van uitjong had. Correct, dat is niet. Nood aan de man, dat mag dat. Maar je moet altijd bij waarom komen bij het Rijk van wie had hem in. Dus wie moet meer van je bij waarom hebben. Want oors is een heel makkelijk. Nee, maar de stelling weer nou even. De gemeente jouwt ons zorg net meer uit als dat ze van het Rijk vergoeden krijgt. Nou, in eerste instantie correct.
Maar we kennen dan wel heen. Ik bedoel, je let nooit een gezin tussen wal en schip belonen. Dat is gewoon Dus in eerste instantie ben je het mee eens, maar in tweede instantie ben je het er net mee eens. Nou ja, ik bedoel, je kan het net loslaten, punt. Nou ja, nee, ik wil het even helder hebben. Ik vind dat FNP wat draait. Ik vind Jemma's die erg duidelijk in wijzen. Een gezin is dit in de steek laten, wat voor middelen er ik ben. Daarmaast die hoe het onderdeeld komt, maar in het Riek enzovoort. We zitten op dit moment in Ljout, in het Tietzekse deel dat het verrekken wordt. Dat is een oorverhaal. Maar je moet je puur op deze stelling richten. Je kan net het yield leidend wezen worden. De mensen zijn gewoon leidend hier. Maar ja, aan de andere kant is het wel weer handig dat je aan het eind van de rit wat uitkomen met de Sinten. En maar Jan en alle man wat yield daar stoppen, werd eigenlijk geen dekking voor is. Ja, dat hoort ik in staan. Nee, op lange termijn echt net. Dat is duidelijk. En daarmee ik in de meerjaren begroting zien. En we zien echt wel dat we op dit moment, en wij weten dat dit sinds 2015 had gemeente het kregen. De Riek had net genoeg yield doen aan de gemeente. En op dit moment komt het Riek er echt achter. Dus we zien echt dat er bijplust wordt aan alle kanten. Maar wij denken echt dat er nog wel wat te helien is. We zien dat de WMO en de regeling steeds beter rennen. We zien echt dat er dingen te verbeteren zijn. We zien dat er enorme bedragen uitgegeven worden aan de jeugdzorg. En dat het eigenlijk net goed rent. Dat er orenverbindingen maken worden, maar daar valt wel wat te helien. Maar dat is een lange termijn kwestie. Maar ook puur op deze stelling hier. Je kan mensen net in de kou stellen, net. Dan gaat de barmhartigheid voor. Absoluut. Ja, maar ook je zijn krijg van dat je net eens weer met die stelling, maar dan ook zei je krijg wel van, als het Riek zeg maar te min jouwt, dan willen we daar wat van zeggen. Nou, dan zeggen we van als FNP van, wie krijgt de min, kom op. En aan de andere kant van, als ik in draaierij, politiek bedrogen is net alleen een vasthouden aan een stelling. Politiek bedrogen is echt van, je moet anticiperen. Je moet op een moment zien waar je van je de kiezen krijgt en daar moet je ook op ingaan. En dat het maar hij zei toch... Constant, je draait in alle stellingen. Dit is de stelling. Puur. En nogmaals, lezen staat de stiert. En dan kun je mensen net zitten laten. Dan mag je zeggen van de gemeente, oké, wij passen hierbij. En hoe je het ondeeld komt, dat is een ander verhaal. Maar dit is de stelling gewoon. Ja, wij hebben ik al constateerd dat in tweede instantie hier er toch ik wel weer een beetje mee win. We laten ze net in de kou, dat klopt. Nee, nou ja, daar gaat het uiteindelijk feitelijk om in deze stelling. Mooi, dank u wel voor je visie daarop. Ik ben na een paar minuten heel dichtbij in elkaar. Maar er staan nog een paar mensen die erop reageren willen. Jouke Douwe de Vries. Ik wil even een beetje waarom zien. Want dus je nou naar de toekomst. En wij kennen dus heel bot vinden in wat er zijn wordt van het yield net lerend wezen moet. Maar op nota van 2015 is er yield oerbleun in het sociaal domein. En is dat yield dus net volledig naar de zorg te gaan. En er is een reserve online en er is zelfs yield in de algemene reservegang. Dus ik denk dat je eerst een schema van dat yield, laten we dat besteden in voor de zorg in het sociaal domein. Dat er een gele kaart in zit, want ooit ging ik gewoon degene die het eerst ik steen kon. Wat Jouke Douwe zei, daar hebben we in het bijwest. Dat is nog van de oude riet. Maar wat wij wel even benadrukken willen van, het mag nooit de kosten gaan van de oude Rijn. Hè? Die had wel eventjes opbouwd waarom wij nou stenen. Ik vind die oude mensen met ten alle tijden geholpen worden. Als er links of rechts, waar die wij komt, dan maar een beetje bezuiniging als oors op, maar die mensen moet geholpen worden. Dat is net maar bezuiniging op een jeugdzorg. Nou ja, ik had even kijken wat door, maar ik bedoel maar... nee, maar dat neemt... Heel concreet neemt de oude Rijn. Dan hebben wij dus geen 3 miljoen in de markt stutsen, maar dan hebben we die 3 miljoen in de oude Rijn terug. Oké. Overdrachtelijk. Ja, ik heb de heer Vries zeggen over, er is yield bij het sociaal domein waar je helft van andere dingen. Dat klopt. We hiken, dat zei de Vries trouwens ook, er is een reserve online. Maar ik ben eigenlijk heel nieuwsgierig, want wij zeggen al reërsbreed hier van net het yield is leidend, maar de zorg. En de Vries die vergunnen heel dit op van je mag de yield bij hellen. Maar dat maakt dus niks uit, dat wij altijd zeggen, wij stoffen de zorg. En ik ben heel nieuwsgierig dat de Vries u eens vertellen kan hoe het is als het yield op is. Als dan het yield wel bij hem leidend is. Nou, dat is een vraag. Hier komt het antwoord. Nou, ik denk dat je dan goed schimmert van wij het onbesteden. Ik denk dat er keuzes maken worden moeten. En we hebben al vaker zijn van er ben ik hele grote projecten hier in de gemeente opzet naar organiseren. En wij vinden dus dat het yield, wat er nou leidt, en dan kun je het houden over jarmoedbestrijding, je kunt het houden over het verbeteren nog van jouw binder, je kunt nog een heel soort zaken daar in het sociaal domein kun je het doen. En ik denk dat je daar goed een schimmert van hoe kan het yield daarin. Ik vraag je,
Als er te min geld is, wat wij uit Den Haag bij krijgen, ga je dan verder of zeg je, sorry, we kunnen niet helpen? Want Jo zegt, nou dan maar. Nee, ik ga duidelijk zijn, wij gaan dan verder. Dus volgens mij ben ik daar heel duidelijk in. Maar misschien luister je ook niet helemaal goed. Maar ik ga duidelijk zijn, wij gaan dan verder als het partje van Den Haag. Maar dat zei zuiver als een beschuldiging van er is yield oerbleun. Vies dat er te min yield uitjoen is, dat er zwargtaken en lissenbleun binnen die het best betellen worden, kent hier. Nou, wij hier heel graag zien dat dus begelijks het jarmoedbeleid wat wel inzetten is, dat er nou ook lang hier naar jarmoedbeleid en dat maakt dan ook geld achterom. Ik zit er nou in Dongeradeel, want daar gaat dit dan over. Meestal in de jarmoed die het dreger ha als dat noodzakelijk weer. Dat waar ik wat te zeggen. En dat komt omdat Jim Yield oppotten ha in steeds van hier rond te besteden. Nou, daar daag ik de vrees op uit. Hebben wij iets vergeten te doen? En wij houden iets zijn, het geld is net leden. Dus wij gaan trouw. En Jo zegt... Ja, ik ga vaker zijn. Wij hebben een heel soort plannen. En die hebben jij in deze rieën. Inline, in Dongeradeel. Hebben we zijn van daar zullen we meer geld en willen daar meer en daar meer heen. En onder andere jarmoedbeleid, wachtlisten. Gaan ze maar trouw. We zijn van daar zullen we meer geld in hebben willen. En ja, dat is wel Lissenbleun. Ik wie Steengon Boerema. Ja, kijk, als je naar de stelling kijkt, die gaat ook een beetje mank. Want de zorg, die budgetten, dat zijn open einderegelingen. Dus het budget is niet leidend. Dus als er meer zorg gevraagd wordt dan er geld is geen probleem. De mensen krijgen de zorg die de zorg nodig hebben. En als de dus gemeente aan het eind van het jaar te veel uitgegeven hebt, daarvoor hebben we die reserve sociaal domein die we ingezet hebben. Dus het geld wat we die andere jaren overgehouden hebben, is in een reserve gegaan, de reserve sociaal domein. Op die manier kunnen we de korten aanvullen en op die manier krijgt ook de gemeente geeft wel meer geld uit, maar iedereen die recht op zorg heeft, krijgt die zorg ook. En ik keer achter mij zitten van het is wel in de reservegang, maar net al hier. Nee, net alles is in die reservegang, want er is ook in de algemene reservegang en dat is voor oorzaken broekt. En daar gaat het om. Ja, we hadden een reserve van 2 miljoen en die was toereikend. Op die manier kon iedereen de zorg krijgen die ze nodig hebben. En daar gaat het om. Een zorgvraag moet beantwoord worden. De fitty tussen gemeentebelangen en SIM, maar we nou nog even uitpraten, want de spot is toch weer op. Nou ja, de vrees hamert er maar op dat wij Jilbroek hebben wat uit het sociaal domein wij. Maar dat is helemaal net slim. Als je maar zorgt dat het hele sociaal domein betjennen wordt. En daar hebben we mooi. Ja, nou, daar wie verschil van mening hoor. Nou, ziet maar. Als er geld oorbloot, en stel dat er geld oorbloot, dan vinden wij dat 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 het naar vernijing gaat. Op vernijing kost je gewoon geld. Je denkt eerst dat het bespaart. Nee, het kost eerst geld en daar moet het geld dan voor reserveren. En net in algemene middelen. Ik denk in het algemeen dat we de sociale voorzieningen het wel heel goed zien laten gaan. Wij hebben in Zallen in ieder geval besloten dat in Kalmel om een algemene voorziening voor de huishoudelijke hulp in. We hebben een heel mooi itemdeel zetten. Iedereen had daar recht op. En dan wordt dan jongen van wat is die inkomen en als het een leeg inkomen dan kun je daar aan voldoen. Nou, dat is een heel mooi voorbeeld hoe het boek in. We zetten hier een punt achter, want we gaan nog een stelling waar we het even mee Jim Oerhawolle en meer in het bijzonder bij Klaas de Jager en Jelle Boerema. Ik zou zeggen, kom er even bij. Nou ja, je had niet al even neemt. De iepening van winkels op Snijn. De stelling is de volgende. Alle winkels mij op Snijn iepen. Nou, dat mij op dit moment dat ik. Overal? In alle 3 gemeenten? Kalmelo en Dongeradeel sowieso. Voor Wetterdeel is het volgens mij nog net zo. Dus je zit er van het mij nou al, maar eigenlijk klopt die informatie net. Nou, de stelling is alle winkels mij op Snijn iepen. Ja, maar dat is nou, misschien nog net overal zo. Dat nog net zo, nee. Maar maakt dat wel mee in de toekomst? Nou, als je wie loopt dat breder. Ten eerste staat in de Bijbel van 6 dagen met je werkje en 1 dag met je rusten. Het kan net zo wijzen dat het grootkapitaal iedereen op stang jaagt en over de kap jaagt. Waar je zorgt, er is een onderzoek geweest in Japan. Daar werken de meesten zich soms letterlijk neer. Nou, ik denk net dat dat de bedoeling was. Er komt bij, we gaan zelf toen het in Kalmelo spelen, een bliksemonderzoek die in. Dat hebben we bij alle ondernemers loons geweest. Dan hebben we een vraag van wat vind je ervan? Nou, wat zou je dan? Het ben een hele bult, of misschien wel 90% eenmanszaken. Die meesten die moeten haast 6 dagen werken en moeten ze dan de zo'n de dag ik. Daar komt bij van op een gegeven moment mijn een keuzemaatje qua inzet van personeel. Dat ze maar jou die dwingen om zo'n dagen te werken. Wanneer moet die meesten gaan rusten?
Nee, maar 6 dagen is dan oké, maar je zit dan best waantjesvrij. Werk ik 6 dagen. Ja, nou ja, dan ga je een gezin. Mijn vrouw zit in de zorg, ik zit zelf in het bedrijfsleven en de 2 bijen die werken echt nog. Op een gegeven moment ga je het hele gezinsverband niet doen, want die is een manje vrij, door is op tijdje vrij. Waarom wil je dan gezinsactiviteiten doen? Nou ja, dat mag je misschien even wat organiseren, maar het is denk ik dat je net hier in de zaal zit die het zei van... Ik vind dat Klaas de Jager tenij op snij een winkelje maakt. Het gaat meer over de vraag van, vind jou, omdat jou dat net wilde, dat een oor het dan ik net mee? Nee, maar je haakt de zwart natuurlijk voor de meerskip, of niet? Ja, maar die meerskip kent dat net zelf uit meidje wanneer het zijn winkelje maakt. Daar had ze jou voor om te zeggen dat het eigenlijk net op snij mee. Nee, maar dat vind ik breder loeken. Je zit in gezinsverband, de meesten met mijn en de gezinsleven mij dat beleef ik kennen mijn wander. En ja, die wil winkelen, dat kan ik net verplicht om net te winkelen. Dan zei ze dat je op steeds net keep je mij. Dat zei ze vinden. Dat moet men zelf bepalen of je op steeds winkelen wil of net. En geldt die dan wel of net. Maar dat kent pas dat die winkel iepen is. En die kennen hem jou altijd wel iepen of net. Nou ja, ik vind dat een gemeentelijke overheid zich daar niet mee moet bemoeien. Nee, dus dat moet je vrijlaten. Nou, je hebt een al van kroegen die 24 uur deze hier moesten. En de winkel, want als je dan uit de nachtdienst kwam, kon je voor een brochtje helje. Daar ben ik voor? Nee, ik denk dat het... nee, Jerk, nee? Ik denk dat het Kolmanlands model een hele aardige oplossing heeft geboden. Die zegt de winkels open van 12 tot 6 uur op de zondagmiddag. Een prima oplossing. Hou je ook nog rekening met... want we zijn natuurlijk ook een gemeente met een behoorlijke christelijke achtergrond. Nou, we hebben daar bewust een keuze voor gemaakt. Op de zondagochtend vermengt zich geen winkelend verkeer met mensen die naar de kerk gaan. 12 uur de winkels open tot 6 uur. Ik denk dat het een prima oplossing is. We hebben meneer De Jager gezegd, daar ben ik het ook mee eens hoor. Ieder mens heeft zijn rustmoment nodig. Dat is zeker, dat is ook heel belangrijk. Maar waarom moet je rustdag op zondag zijn? Je kan ook op zaterdag je rustdag nemen. Maar had ik nou een vars croissantje hel je wel in Kolmelaan om 11 te zien op snij te morgen, dat ken het. Nee, dat kan niet. Nee. Tenminste, op dit moment is de regel zo dat het van 12 tot 6 de winkels geopend zijn. Dus inderdaad voor 12 uur is die mogelijkheid op dit moment er niet. Ja, ben je er wel voor trouwens om te zeggen van, hel je die beperking er ik maar aan? We daar iets meer van krijgen, hup gewoon dat die winkel je hem wel clear. Oh, dat is inderdaad een onderwerp van discussie. Hoe ver wil je het uitbreiden? Hoe ver wil de VVD het uitbreiden? Ik zie wel dat op dit moment, als ik ik heb de ervaring van de gemeente Kolmerland, dat eigenlijk echt iedereen erg tevreden is over dit gekozen model. Het heeft ook heel weinig discussie opgeleverd. Nou, dan maken we dat er net van mij. Kan je daarmee leven? Dat zij zitten van, nou, we wonen misschien wel de hele dag, maar we doen dat net, want dan krijgen we een probleem met de mensen die het naar kerken willen. En van 12 uur is mooi genoeg. Ja, zat het nou eens bij wie wel tevreden mee. En wie zei ik van, ja, we net uitbreiden als al. Maar aan de andere kant zei ik van, breng nou de discussies op gang van wat verstaan we onder de keepsnij. Nou, wat verstaan jou eronder? Nou, als ik dat jaar in de ronde sta, dan binnen winkels 24 uur per dag hier en alle dagen in de weken. En als ik dat jaar in Kamerloon, dan binnen de winkels dus vanuit 12 uur hier, maar dan binnen vaak de supermarkten die dan hier binnen. Ja, dat vind ik op zich dan net een keepsnij. Oh, nee. Ja. Nee, maar goed, en dat is ook het mooie van de regeling die we gekozen hebben. Iedere ondernemer is daar vrij in. In Kolmerland hebben ze gezegd van de supermarkt doen we open, maar de winkels in de Voorstraat, het merendeel heeft voor gekozen om dicht te zijn. Vrije keuze. En dat maakt het zo mooi. Daar moet je als overheid niet tussen gaan zitten. Nee, en het man je binnen heel veel winkels beticht. Ja, maar er zijn heel veel mensen binnen het werk die het op snij willen even kennen en ik ken het manje net. Ja, dat klopt. Dat is zo. Maar toen in Kamerloon die kwestie spelen, had ik zijn van, je eens naar wat alternatieven. Je stond ook zeker kennen van eind van de maand tot aan het begin van de kerst, door wie ze langer riepen bijvoorbeeld. En net om 6 uur alles maar dicht. Maar door ze dan maar langer riepen. Heb ik meer toeristen op stritten, die wilden gebruik van mij. En bij de winterperiode, als het aanstaan eens een keer meer waar is. We hadden nog een hele mooie simmer, een heel mooi simmer gewoon. Als daar meer waar is, hoeveel mensen binnen dan op stritten? Ik zit zelf in Kolm en ik wil in Dokkum. Nou, dan valt me dat zin. Dus toen werden PME's gekleren om ik nog even de mij te bemoeien. Nou, van mij, ik zul er net van op, daar stoot ik alweer kleertjes. Maar zit het eens. Ja, wij zijn altijd voor 24 uur economie, dus ik snijs. Mensen moeten zelf weten wat ze willen, wat ze hier willen of net. En net al in de supermarkten, de bouwmarkten, wat ik maar de ondernemer weet zelf wel, als hij zijn brevetje in kan opsnijden. Nou, het ondernemer denkt van, snijden is voor u niks waard, dan blowen ze heus wel dicht. En dat... Ja, nou ja, maar er zijn natuurlijk ook wel lietsere ondernemers die denken van, mijn borman is hier, mijn borman dat zijn oor is hier, ik heb hier een keuze, ik mat wel. Ja, maar we hebben hier ook supermarkten in Dokkum en dat wiest hem ook wel, die kunnen prima snijden dicht redden. Dus die man die maakt er bewust een keuze in. Daar hebben we alle respect voor. We moeten gewoon net alles op betuttelen. We willen vooruit. Dus 24 uur economie en 24 uur open. Hapsakee. Vooral die tafvoeging, die docht het even. Hè? Hapsakee. Ja, nou ja, je kan jou net mee leven. Hè? Nee.
Ik ben het altijd net mee thuis mee eens. Nee. Ken jou, je wil mijn leven. Kijk, ik vind wel inderdaad hè, dat je als gemeente hier eigenlijk helemaal niet moet bemoeien. Dus dat inderdaad dat de ondernemers zelf de keuze maken hoe laat ze open willen zijn. Dat vind ik inderdaad. Maar goed, het is, aan de andere kant is het ook zo, als je ziet hoe de regeling nu gekozen is in Kolmeland, nogmaals, hè, dat roept heel weinig weerstand op. Het is een regeling waar iedereen zich prima in kan vinden. Dan denk ik dat dat prima is op die manier. Je moet je ook even afvragen, is de behoefte er hè, dat een winkel 24 uur per dag open is? Hè, Hij maakt hier bewijzen dat ik daar kom. Ja, inderdaad. Dat klopt. Nou, en dan hebben wij de keuze van 12 tot 6. Want u zegt inderdaad, ja, hij moet open zijn wanneer ik er kom. Maar goed, dat moet natuurlijk ook... Ja, ik is dan de consument, zeg maar. Goed, en dan denk ik van, is daar inderdaad zoveel behoefte voor? Is daar zoveel vraag naar? Ja, maar dat maak je dan aan die ondernemer oorlitten. Ja, precies. En als het inderdaad blijkt, en die vraag hebben we niet gehad, maar inderdaad blijkt dat daar veel behoefte aan is, ja, dan zul je dan moeten kijken. Maar op dit moment, zoals ik al zei, daar blijkt de vraag niet. Punt. Is het een crisiswurg trouwens? Ja, wat is hier onder een crisis? Nee. Nou, een crisis, daar versteer ik onder dat je in het college zit en dat je daar weer uitgaan op het moment dat er toch weer wat op die snijden gebeurt wat je net wilde. Ja, als je er zal eerst onderhandelen willen, maar... Maar ga je hem in een college wat voor volledige openstelling op snijden is? Nee. Nou, mooi. Dan wordt het geen crisis, denk ik. Maar dan ben ik wel benieuwd. Ja, de vraag is van een volledige openstelling op zondag, zeg maar ja, nee. Maar wat bedoel je met volledige, wat bedoel je met volledige openstelling? Nou ja, dat... Ah, dus, maar oké, 4 Maar als gekozen wordt voor het model Kolmeland, 12-6, dan? Is er dus net een probleem. Nou, helder. Mooi. Ja, dat is het, maar daar sla ik nou even geen acht meer op. Want we zitten eigenlijk aan de tiertak al rond de woel, maar we wieren ik een beetje letter met het skof, dus we kunnen nog even een beetje terug in. Zo, dit wie nou zo'n debat, jongen, waarbij we zijn hier van je moet de meesten het onderling even mij en waarin worden of correct net en wat minder de zaal, want dat had bij orendebatten het geval wel weer. En dat kan natuurlijk dadelijk ik nog wel even in de tweede helft. Maar als er nou één prangende vraag is van iemand die zei van ik ken net naar die stembus waasje, als er net een antwoord komt op die vraag. Roep hem me even daar. Ik roep je even daar. De vraag is eigenlijk het volgende. Het is voor de hele regio enorm belangrijk en ik wil graag uitspraak hebben. Ja, dat zullen we dadelijk wel. Jouw vraag, daar ging het dus om. Toen de overheid, of er is nog een rapport van TNU Delft is gepubliceerd, is jou het uitkomen. En daarin staat dat het dalen in het Dorendeel volle ernstiger is als NAM en overheid gaan berekenen. De Bayamdelgong. Dus ja, precies. En er is nog 14 miljard naar Den Haag komen. En mijn vraag is, voor 20 jaar hebben we hier ernstige gevolgen van. En ik wil aan de politieke partijen die hier zitten vragen, wat ga je als politieke partijen doen voor de toekomst voor deze regio? Alle geld voortsluizen laten of stoor je maar al als in op? Dat is mijn vraag. Nou, wil je hem alle heel votsluizen laten? Ik denk dat er net eerst zei van ja, dat lijkt mij een goed idee. Maar laten we het even taspitsen op de aanleiding van deze vraag. De aanleiding weer dus dat er kennelijk sprake is van een Bayamdelgong die het aanmerkelijk ernstiger is als we het ontnood daar rekening mee houden en wat dus de nodige consequenties had. Hoe zit het erin? Ja, maar deze best een mooie internaatartikel als Preuts geweest. We gaan gewoon zijn we met de voorhoorn aan tafel zitten. Dus oer aan nulmetings. Mocht het daadwerkelijk zakje, dan kan ik wat helien. En dat hebben we toen ook al wijs maken. Dus voor u is het machinaal maar we voor aan tafel zetten en zien dat we het beste eruit helien. Nou, ik denk... Wacht. Ja, nee, je moet misschien letterlijk een keer zelf lichtloeker worden. Maar je de hele jongens steen. Maar nou, maar wat even, waar mij de meesten die het hier steen, en die ben denk ik aardig betoefd. Ik denk dat ik correct in het debat al onjoen hebben hoe wij erin staan. Dat wij Tjingauswinning binnen echt niet kraaltjes en spiegeltje politiek. Maar altijd dus dan opleiden we dat we dan wie besluit erin moeten nemen. Wij zijn hier al bang voor, dat is de Bayamdelgong volle meerwerk zo'n as. En wij vinden dat dat aan alle kanten compenseren worden moet. Ten eerste mei dan in het omjouwingsproces en elke cup die eruit komt, daar zal een x-bedrag naar deze regio gaan moeten. Ja, dat kan nog. Sorry. Oh, hoe is het hier voor de verontschuldiging? In de hartstikke kaart nog. Nou ja, ik wil eigenlijk dat niet inzetten, want ik respecteer iedereen in deze groep meer dan. Maar ik wil nou toch dat zin, maar Jan, als Jo nou zeggen dat je daar in mij wilt denken, je hem heel duidelijk je hem te kennen, dat je hem net eens een onderdeel wil maken van een omgevingsvisie.
En dat je hem handen van aanloeken en dat je hem geen bemoeienis gaat willen. Als je hem, nee, even wacht, als je hem geen onderdeel bent van de omgevingsmissie, net maar zitten aan tafel, dan stel je hem je burgers teleur. Want dat betekent dat je hem echt net op schade kunt verhalen, helemaal niks. En misschien dat de schade van de burgers uit je campagnebudget betalen kan worden. Ik weet net hoe jou het oplossen willen. Wij zijn in het omjouwingsproces omdat er ontnota geen protesten klinken. Wij hebben... Daar komt nou de opmerking, hij mij nou ook zijn reactie in. En als er geen omjouwingsproces is ergens, dan moet je dus de Boeiem-Delgong en de skeer die daaruit komt net vergoeden worden. Wij zeggen dat het altijd vergoeden worden, altijd oplopen wordt. En meer kijk daar net over zeggen. En als je dan op wol of net een omjouwingsproces mooi door, dan moet je eerst vol zin de gaswinning in, want dat mat je net meer, dat mat net internaat. En dus dan kun je weer verder. En daarna, als er skeer komt, moet het altijd compenseren en vergoeden worden. Ja, oh. Zo, dan komen die gele kaarten toch nog van pas. Meestal thuis, het wordt wat letter. Het wordt wat letter, jong. Ja, ik ben burgerbrother, maar ramelaar. Maar volgens mij ben je nog wel heel bot onderaan de Vries. Er is internaat. Heel duidelijk zijn, wij doen net maar in onderhandeling. Wij zijn puur poortje. Nou, daar ben we al die wel aardig mee eens. En dan zeg je alles met vergoeden worden. Maar dat mag je voor de tijd regelen. Net te laat. Want als je maar naar grens, dan zak je ze meer dan er verkondigd is. En dan wil je ook nog onderhandelen. Nou, dan weten we de resultaten. Bedankt. Ja, hoeft niet meer op te reageren. Hè? Nee. Ja. We binnen het China de gaswinning, maar we hebben in ieder geval wel in het gesprek van omjouwingsvisie. En waarom willen we dat? We zeggen we willen de verantwoordelijk als bestuurders op zich nemen. En we willen voor de burger, willen we in ieder geval dan het meeste eruit halen kennen. Wij willen om tafel zitten en het uiterste eruit halen. Het is, net uit de groen, net het uiterste aan gas uit de groen. Nee, uit de onderhandelingen, absoluut. Ja, nee, maar je mag geen misbegrip hebben. Nee, ik snap het. Helder. Oh, Pieter, ik denk toch net dat ik het loerders is, dan hak ik meer gelijk. Wel? Nee, nou fijn. De ene had het in DNA dat er wat zo weer lood had en dat moest me daar eigenlijk niet. Ik ben er wel in dat opzicht wees, maar ik gewoon net die rommel net de broek. Nee, nou, het is volgens mij heel helder waar wij verstaan. Wij zijn heel wees, de ABD had in de tijd zelf het Fries Manifest mooi opgesteld. Had ik persoonlijk naar de minister gebracht. En ik ben heel gerust op onze wethouder Albert van der Ploeg. Mijn Marge Waanders, ex-burgemeester, dat hij zich ontiegelijk inzet voor de omgevingsvisie. En daar kunnen wij nou telkens vertutten maar doen. Er zijn mensen die er ik zou denken. En zoals wel, ik als het een toontje legersfeest. Jo, wat krijg goed, hè? Maar waarom hoort dat ding dan van me? Want ik rijd daar ben ik mensen van de radio en de televisie die graag heren willen. Ja, dat is net in de gaten. Boerema. Nou, het is inderdaad, die omgevingsvisie vind ik heel erg belangrijk. Want we kunnen nog zeggen, goh, die gaswinning, de gemeenten gaan er niet over. Het is van het Rijk. De minister heeft toch gezegd, nut- en noodzakdiscussie hoeven we niet meer te voeren. Dus we krijgen straks die gasboringen hier. Maar dan is het dus heel belangrijk van lusten en lasten. Niet alleen maar de lasten naar de regio en de lusten naar de naam. Nee, die baten moeten ook nadrukkelijk naar de regio. En dan kun je beter aan tafel zitten met het Rijk en de naam. Dan zeggen bij voorbaat, wij willen niets. De gaswinning komt er. Dat blijkt dat de meerderheid van de partijen die hier staan zegt dat de gaswinning er komt. Nee, dat is natuurlijk onzin. Die gaswinning komt er niet als je dat niet wil. Als je ervoor gaat staan, als burgers, met achter je de gemeente als één gesloten front te zeggen, wij zijn voor veiligheid van de burgers, dus wij zijn tegen gaswinning, dan komt er ook geen omgevingsproces. Want als er geen gaswinning is, komt er geen omgevingsproces. Want je denkt toch niet dat er een omgevingsproces komt als er geen gaswinning is. En daarom moet je dus als gemeente pal staan voor het uit het omgevingsproces. Dat hebben andere partijen ook gedaan. Milieudefensie is uit het omgevingsproces gestapt. De Waddenvereniging is uit het omgevingsproces gestapt. De provincie wil heel graag uit het omgevingsproces stappen. Want je gaat niet iets beginnen als je geen gaswinning wil. Dat is toch flauwekul? Je trouw me nog hard van het podium af. Nee, kom erbij. Nee, maar Alex die zou dus bij oren worden. Hij ze in grens, hij al die zitten te slepen. De burgers en de gemeenten. Oké. En hoe voorkom je nou problemen? Ja, je voorkomt problemen als je ongeveer aan de schema houden van de tijd. Daar ben je misschien van een hele hoge aard, dat weet ik wel. Maar
Ja, het is altijd mooi, maar die discussie ken in de trede held ik nog even terug. Maar ik ga nog wel een paar oren liedje dingetjes die ik hem krijg even vrezen wil. Ja, je weet, ik ben een hele vervelende man, dat doe ik wel eens vaker bij dit soort debatten. Dan kom ik altijd met een onmogelijke vraag, maar ik stel hem, ik doe het weer. En die vraag is de volgende, mensen die het mij kennen weten wat ik nou stel. Op welke partij zoen jouw stemmen, waast je, als jouw eigen partij net mij dier? Op welke partij zou de ELP, op welke partij zou Sto stemmen dat de ELP net mij dier? VVD. Waar zou Sto op stemmen wat de Partij van de Arbeid net mij dier? Zin. Als Zin net mij dier, waar zou Sto op stemmen? Ik denk toch Partij van de Arbeid. Daar bloeit weer wat op. Als de ChristenUnie net mij dier. Dan kan ik bij de PvdA uit. Maar ik dat verrassend vinden? Waarom dat? Nou ja, misschien dat ik te makkelijk denk van, dan kroop je het CDA hoor. Dat zijn die wel in de rit in Kalmelo. Daar kwamen de ChristenUnie en de PvdA, die lijnen vaak heel tegen binnen. Dat is een mooi trio zo. Had de FNP net mij dier. Dan kwam ik bij de gemeentebelang uit. Dat bloot lokaal. Als ik de stemwijzer invul, dan kom ik bij de ChristenUnie en de PvdA uit. Nog boven het CDA? Nee, maar de tweede partij. Ja, nee. Je zit had ik. Nee. Het eerste is CDA natuurlijk. Maar. Nee, gelukkig maar. Maar bedankt voor jouw eerlijkheid. Ja, Pieter. Nou, maar met de beeld bleed, jongen. Maak er me niks uit, wat tocht. Ja, dat gaat er net om wat ik denk. Dat mag vertellen wat het al was. Oké, nou, ik denk van, nee, ik weet het wel zeker, de FNP en daarna is de VVD. Het bloot vooral in eerste instantie lokaal. Wat ik wel mooi vind bij de ELP, dat er een aantal liberale uitgangspunten, die kom ik daarin tegen. Maar als ik dan naar het grote verkiezingsprogramma kijk, dan denk ik dat ik nog meer raakvlakken bij het CDA heb. Oké, dus het wordt dan CDA. Ja. En de warrenpartij? Ik heb de stemwijzer naar eer en geweten ingevuld. FNP. Oké, nou, er zitten wat verrassingen in, maar ik vind het altijd leuk om te jaren. We kennen net nee, hoe zonder dat ik nog even Faruccio en nee, oerwaars die hinnen, want er komt natuurlijk een prachtige uitslag en ik vreeg je hem echt net hoeveel zitten, denk je hem dat er komt. Maar wil je me graag in het college? Tuurlijk. Maar waar? Ja, maar waar? Dat kan ik namelijk geen antwoord op, Jan. Dan moeten we even zien hoe dat verdeling is. Ja, maar wat zou het beste accorderen? Als je zegt van nou, een college met de ELP, daar maakt in elk geval eigenlijk ik die en die partijen bij. Dat is wel heel moeilijk. Ja, ik denk misschien wel met de VVD en FNP CDA. Oké, dus dat is zo'n coalitie denkbaar wezen. Nou, ja. Ja. Ik wil pleiten voor de wethouder die we nou hebben, voor Paul Maas-Bommel, die dit al heel wat jaren had dienen. En daarmee heel veel kwaliteit mij brengt. Ja, maar eerst waar je nog zetels krijgen en zeg maar goed, dan wordt er praten over een college. Ja. Is ieder een voorkeur? Nee, de burger stemt. Ja, dat weet ik wel. Maar partijen waarvan zei van nou, de kans is groot dat het CDA bijvoorbeeld een heel soort zitten krijgt en de FNP wel. Zo'n je in een coalitie met die beide clubs kennen? Ja, ik denk dat je al opties hier horen moeten daarin. Ja, zeker. Ja, is misschien flauw, maar dat is wel mijn mening. Ik bedoel, de burger stemt en dat is zoals je het vindt. Ja, maar dat zei, nee, maar dit zijn hier toch een eigen woorden? Ja, mooi, die win helder. Zin mij in een college? Heel graag. Wolweer heel graag. Gimweek voor, waardje. En ja, wij hebben naar de partijprogramma's jongen, we hebben al een hele goede gearworking op bepaalde vlakken. Ik heb het Grienen, maar de FNP. En ik ga het programma lezen van het CDA. En ik moet eerlijk zeggen, dat is hier lokaal echt net zo verkeerd. Dus ik op het Grienen een stukje. Dus wij zijn van, dan zou dat misschien wel een mogelijkheid zijn. Met Braaksma wordt niks, hè? De ChristenUnie. Ja, ben je hem in voor een college? Als het beroep besturen we, dan zullen we dat doen. Want ik ga eens even aan het berekken geweest. Ik denk, het CDA zal de grootste worden, FNP op één grootste, maar ik denk, bij hen was net genoeg om, zeg maar, te jaren de tjenst uit te maken. Dus dan moet in je bij zo en je maar strijden mooi ons komen kennen. Als er is vrede, als het beroep is door, dan doen we dat, ja. Oké. Hoe zit het ook erin, coalitievorming? Nou, ik zal je vertellen, van, als we de stream vasthouden waar we met de jeugdverkiezingen dingen gaan, dan kan ik nog wel eens gaan natuurlijk.
Nou ja, dat zo'n je 4 werk rusten wil je ook. Hè? Ja, precies. Nou, dat ken ik. De jeugd heeft de toekomst, maar zo 4 ben we nog net. Nee, dan ben ik wel eens die benachtje, die mij stemmen. Oké, maar dat college, dat doe je 15 mei. Dat bewogen in ieder geval, dan wil we in mei praten. En dan wil je ook wethouder worden. Nou, ik ben een van de 3 kandidaat-wethouders, dus ja, waarom net? Ja, 3 wethouders misschien voor de volk van het goeie. Nee, kandidaat, zei ik, hè? Oké, maar je bent klaar voor het plus. Het CDA altijd. Ja, tuurlijk. We nemen, als wij verantwoordelijkheid nemen, dan nemen we dat ook. Ja. En waar worden we dan het eerst bij, hè? Nou, we zien dat een andere partij eigenlijk net z'n 4 van die afstuur. Dus dat betekent FNP 7. In het programma PvdA, zelfs VVD, ook wel binnen nog wat combinaties mogelijk. En kijk, ik wil in een heel groot gemeentebelang aan meidje. Nou ja, we kunnen misschien ook wel breed nadenken. Ja, we sluiten eerst even niks uit. Ja, je bent een verbiener, hè? Dat komt nog wel weer waarom. Nou, Braaksma, een coalitie? Ik ga straks krijgen jij erin sluiten mij uit, dus dan... Oh, dat had ik net, ja? Nee. Daar was niks op zijn, dus... maar dat maakt het mij net zo voluit. Ik denk dat wij gewoon even erin staan. En we zullen de verkiezingen afwachten maken. En wij gaan persoonlijk voor een breed college. Ja, want jij wil graag weer wethouder worden. Dus dan mag je net de volle noorden op een zang gaan voor. Oh, dat weet ik net, maar dat bepalen ze waanzinnig. De kiezer. De kiezer. Ja. En daarna die andere partijen had ze hier met bij hebben. Ja. Nou, ja, Joop ben nou wethouder, ook is wat populair in Kolmelo, maar ja, dat moest nog wat groeien in die beide orengemeenten. Hij het idee van VVD redt het wel om weer in het college te komen? Nou, we hebben in die andere 2 gemeenten natuurlijk ook goede kandidaten, laat het helder zijn. Ja, ik hoop erop, ik maak er geen geheim van dat ik nog graag een keertje wethouder wil zijn in een nieuwe grote gemeente. En de vraag van, goh, wie met wie. Het is me wel opgevallen, het is het 7e lijsttrekkersdebat. En als je de stellingen al zo beluistert, dan is het natuurlijk veel meer dat ons samen verbindt dan ons scheidt. Dus wat dat betreft zijn er heel veel combinaties mogelijk. Ja, maar je hebt vast een vakker. Nou, ik denk dat we niet direct, als de partij zijn die gelijk een voorkeur heeft. Maar wat ik zeg, van, ik sluit niemand uit. En ik zie meerdere mogelijkheden. Zeker gezien de 7 debatten die we gehad hebben. De Warrenpartij, ja, nou ja, van 0 naar collegepartij, waarom net? Absoluut flauwekul. Nee, die ambitie heeft de Warrenpartij absoluut niet. Het is de eerste zaak dat we met 1 of meer zetels in de gemeenteraad komen, dan ons oor goed te luisteren leggen wat er gebeurt in het college wat dan gevormd wordt. Ik kan me voorstellen dat we een coalitiepartij zijn, zonder dat we in het college zitten. Oké. Ja, dat ken ik nog. Dat je wil stiepen jou aan een college zonder dat je er deel van uitmaakt. Nou, het zijn al die opties en hoe ze eruit komen te zien, we kennen nog horen hoe praten. Maar het wordt waar je bepaalt. Troy hem. En dat is nou het bijzondere. We krijgen over maar we nog wel of net een referendum hadden. Er is het beslissende referendum, maar hoe het komt, komen de waasje. En je hebt geen roer. En dat is mooi. Maar ja, maar die kan eens wel griepen. Dus het is in elk geval een oproep aan elk ik thuis. Van, meid je er toch maar gebruik van? Ja, die kan eens nou, griep hem. En ik zou eigenlijk om hem al die vreugde willen. Voor deze mensen die dit eigenlijk als een soort van veredelde vrijwilliger doen, haar inzetten voor de lokale politiek. Jongens, jong lang vergaderen, dikke rapporten lezen, je mening maar weer taaljachtje oeral. Een daverend applaus voor deze mensen die dat willen. Ik hoop dat je eruit bent en dat het net zo is, dan, nou ja, dat is jammer, maar helaas. We gaan nog een tweede held. Dank u wel en graag nog een keer. Er komt nog een slokje van de gemeente. Oh, nou, helemaal mooi. Het eerste slokje is van de gemeente. Welke gemeente eigenlijk?